Ja. Sorry, ik ben live. Wellicht wel, want de lijn ligt op 15 meter. Het is natuurlijk even aftasten. Iedere deelnemer heeft... Goedemiddag, van harte welkom vanuit een stralend Vlist uit de provincie Zuid-Holland bij de eerlijkste twakamp, de strijd tussen de Hollanders en de Friezen. De enige teamwedstrijd die er bestaat in de vierlepperij. Waarbij de crème de la crème, de 24 best selecteerde leppers van de Hollandse boen en de Friese boen zien elkaar uitkomen in de twakamp. Nou, hoe werkt het nou met de twakamp? Daar is een heel mooi systeem voor betocht. Alle deelnemers die je binnen, die mag je 4 keer springen. Aan het eind van de middag nemen die haar vierste sprong mee naar een totaalstand. Alle sprongen van alle leppers worden binnen waarop telt. Dat levert een getal op. En dan is het zaak om minimaal een centimeter verder te gaan als de teampartij. En dan kun je zeggen, we hadden eerlijkste twakamp op uw namerskeun. Want mijn naam is Freek Wijmen. Naast me zit Hendrik Murk Haanstra, onze analist. Die had even in de statistieken doekt. Hoe lang is er al sprake van het fenomeen twakamp? Ja, de eerste keer, Frederik, dat we in jongetje 66. Toevallig mijn ben hier, dat is ook wel weer mooi. 55 jaar lino weer dus. En toen, toen is het dus losgegaan. En uiteindelijk hebben we inmiddels dus 54 keer in de twakamp gesprongen. Vorig jaar dus net, Hendro corona. Daarvan hebben de Friesen 39 keer won. Dus wat dat betreft zou je zeggen, dat wordt Jood wel een makkie. Maar de eerlijkheid gebied te zeggen dat de laatste 8 jaar hebben wij 5 keer klop gekregen van die verhipte Hollanders, om zo maar te zeggen. Dus, en ik heb een keer fors, hè? de laatste winst, dat we dan wel 2019 bij de thuiswedstrijd in Drielst won wij wel. Verschil weer minimaal, 1,74 meter. Ja, dat is zo'n centimeter per lepper. Zo'n centimeter per lepper, dus giet eigenlijk nergens hoor. Maar in ieder geval wel toen de Friese winst. En we staan zo, dus 2018 kregen we bijvoorbeeld die Lintschoten. Maar 18,69 meter klop van de Hollanders, dat weer echt pittig. De grootste nederlaag ooit. Ja. En wat wel leuk is te vermelden, Frederik, de laatste uitwedstrijd hier in Holland, wie in 2010 en wie hier in Vlist. Oké. Dus, en hoe wie dat daar dan? toen wonnen wij maar 4 meter en 1 centimeter. Dus als het van je wedstrijd gaat, ben wij tevreden. Ik weet dat het de Friesen echt te dwaan is om die curve die ontstaan is van die laatste nederlagen van de Oranieren, om die toch weer naar positiever te draaien. En onder leiding van een van de bondscoaches, Wim Terpstra, is er echt een soort team van coaches georganiseerd. 2 per skans. Ik zie ook een Tevens Hopma daar bij omrin, een Klas Kenauta als oud-lepster. En zagen ze bij alle batten een aantal coaches zet om maar ervan te zorgen dat teamgevoel erin komt. Dat ze weten, we doen dit met elkaar. Het gaat er net om dat je Joet per se een persoonlijke record hebt. Het gaat erom dat iedereen, elk individu, meters pakt voor Team Friesland en voor Team Holland. En dat besef wat er werd. Want ik herinner me nog een twakamp in Burgum. Die verleerden we toen minimaal een paar centimeter. En dat kwam omdat er één topklosser weer, ik zal zijn naam net nemen. Dit is bedoeld. Die kwam die daar eigenlijk voor een recordsprong. Ja, ja. En die vergeet om even 1 keer centimeter te springen. In de initialen net BH, dat kan de meeste thuis even. Nee. Oh, wie dat net, hè? AG weer. Oh, AG. Oh, ja. OG mag ik zeggen. Ja, OG. Ja. Maakt er niks uit. Nee, ja. Dat komt er dus in die wedstrijd op Del, dat toch één deslere persoon, individu, die wedstrijd, dat hij net een goede afstand noteerde, dat we daar toch verleren. Ja. Dat gaat toen toch natuurlijk wel kweer bloed zetten, want ja, daarvoor ben je net. Dit is de enige wedstrijd die je als team springen. Ja. Nou, dan mag je oors tinken, dan mag je oors leppen, je krijgt 4 sprong, dan de eerste 2 maar even oortaasten, eerst maar een drempelafstand hebben, want zo werkt het ook nog. Ja. Per skans, per leeftijdscategorie is er een drempelafstand vastgesteld. Om te voorkomen dat als bijvoorbeeld iemand er 4 keer inspringt, dat je dan 0 meters noteert. Ja, nee, dat weer meteen gebeurd. Dus Wist je hoe die drempelafstand verdeeld binnen? Jazeker. Bij de jongens, Frederik, is dat 11 meter. Bij de junioren 15 meter. Bij de famkes en de vrouwen in de drempel. Bij de famkes 12 meter. En bij de vrouwen
Nee, bij de famkes 11 meter en bij de vrouwen 12 meter. En bij de senioren in de drompel 16 meter. Juist. Op zich natuurlijk een makkie. Ja, Maar was toch juist, als je of jouw keer nog niks presteert hè, en onder die afstand liept, hè, dan krijg je automatisch die drompel. Maar dat moet natuurlijk niet gebeuren. Hè. Dit zijn alle getrainde liepers. die alle keer, ze hoeven net alle keer persoonlijk record te springen om toch een protte winst te pakken voor hun provincie. Ja. Nou, dus de teller die begint straks pas erin, zodra ze boven die drompelafstand komen. Als iedereen nou, Joert, alle keer te wetter springen zo'n een eindstand krijgen van 332 meter om 332 meter. Dat zijn de optelsommen van alle drompelafstanden van beide boenen. Nou, daar hopen we natuurlijk een eind bovenuit te komen. En die stand die zal dus elke ronde continu verhoren. Want je kan na de eerste ronde wel 8 meter voorstaan op de Hollanders, maar dan kun je de tweede ronde kun je exact weer 12 meter achter staan. Ja. Dus het blijft spannend om te mij de vierde en laatste ronde. Er ben geen finales, maar er is wel een vierde ronde. Voordat we weten wat de uitslag wordt. Nou, we zullen hier Bouke de Jong en die is correct weer promoveerd naar de topklasse. Vandaar dat hij hier echt in actie komt mee. Het zijn 8 senioren van Friesland en 8 van Holland. Maar ja, die had toch wat les van de meer, hè? Maar die zit dwars op het bad hier. Er gaat sowieso een protte liepers. In de eerste sprong kop onder. Germ Terpstra hier in het midden. Prachtig. Ja. Germ gaat wel heel lang uit koers. Maar wel lekker heeg in de stok. Weet in ieder geval nog mooi met het stokje steenmaat. En straks hopelijk de goede rechte richting. Dan moet dat goed komen. Hilde van der Wij bij de Famkes, die gaat door het lijntje heen. Hè. En die pakt hier dan de eerste meters, ja? Het is gauw een meter of 2 die ze hier al te pakken had met deze eerste sprong van haar. En dit is een beetje het doel, heel langzaam opbouwen. Ja. En dan in de tweede, vierde sprong beziek je nog een uitschitterde meisje om nog wat bonus centimeters te pakken. Als je net met die kritiek, ja, maar dat ik een fijke stelling werf bij de senioren. En een Bouke de Jong, die ging beide in de eerste sprong kop koenders. Ja, dat weer nou krijgt net de bedoeling, hè. Dat hebben die Friesen in de bus goed, maar als je nou nou praten. Of in de verschillende auto's, want normaal ga je maar in een bus, maar door corona is het zijn alleen maar die verschillende auto's. Je begint even op 7, mooi door die drompel van 16 meter, hè. Begin maar een mooie centimeter, kerst er nou uitbouwen. Maar ja, de win is pittig en de omstandigheden ben je natuurlijk in correct als wij op Frieskaccommodaties wend binnen. Dus ja. Eerste ronde heb je misschien even nodig om auto te haasten. En dan moeten die man straks in de tweede en derde sprong machine dat ze de boel wat terugloeken kennen. Ja, het is voor de joggers misschien wel aardig om te weten dat we beginnen met de mindere goden in die zin. De mensen die het in het klassement het leegst staan, maar je wil verplaatst binnen die mij als eerste. Dus hoe verder we in de wedstrijd komen per ronde, hoe dichter we bij de topafstanden komen. En dat maakt het wel eens keerig. Ja, hier hebben we een hele creëze afstand zit op de eerste batte. Dat is, dacht ik, Paul van Meijeren. Goed, ha. Nee, dat is Lucas van Eyck, denk ik. Lucas van Eyck. Die zet er voor de Hollandse boen even een mooi protte meters vast op papier. Nieuwe accommodatie heeft, waar sinds een paar jaar gesprongen wordt. En een van de talenten uit de Polstok-familie Kazant. En op de middelste batte. Rick Kazant, hij redt het net op. Neemt geen risico, giet kopkoender. En Germ Terpstra, die ze krijgt zo mooi hees ziet, die gaat te vier uit koers, bedaart het terug buiten de sector en het is ik 0 meters op dit stuit. Centimeter 98 kunnen we noteren voor de Hollander Lucas van Eyck, die krijgt op de eerste batte. En hier ben we alweer bij de Famkes, Talina van der Wind. En ook die pakt voet al een aantal centimeters voor de Hollandse boen. En dat doen we alleen wat trap. Meter 94 konden we niet correct noteren voor Hilde van der Wij. Dus in die Famkesgroep is er al een lietstikje uitdeeld. Maar liggers zijn, het kan per ronde dus verhoren, want alleen de vierde afstand telt mij voor het eindklassement.
natuurlijk ook bekend, ook in het Holland. Nou, dan staan we draaien Friesen. Ja, zo springen ze mooi om en om. Hè. De het thuislaan, zou ik maar zeggen, die begint de strijd, die opent het bal. En daarna komen er dan steeds weer een Frieske collega, je ken ik een beetje. Hè. Dus ik al hier eigenlijk een persoonlijke tjinstander, of tjinstanster. En dan moet je natuurlijk, als je daar al persoonlijk de weest op hellen, ja, dan als iedereen dat gewoon doet, dan is het leer. Ja. Zo simpel is het weer. En de techniek is ik voortgeschreden, zeg maar zeggen. Wij krijgen fantastisch in beeld per sprong wat de verschillen binnen. Op dit stuit in de totaalstand is het al 330 meter, 20 voor Holland. En 333 voor Friesland. Dat betekent dat op dit moment in de wedstrijd Holland met 3 meter 33 voorstaat. Nou, dat zal dus per sprong verhoren. Wij zullen jou beziekje zo goed mogelijk op een hechte te houden. Willen jou dit nou zelf meelezen, dan kan dat even via de website naar de website van www.pbholland.com. En klik daar even de twakamp aan, dan krijg je live de uitslagen op jouw scherm. Dit is sowieso nog goed voor een paar dikke 18 meter sprongen. We kijken eerst naar Douwe Abma. Douwe Abma hier in het midden, nou dat gaat kreeg, dat gaat heel kreeg. Ja. Mooie sprong Douwe, hartstikke mooi. 4 roedelinen voor 15 meter, dus dat is goede zaken daar bij de jongens. Douwe Abma van Drielst, hij daarmee een hele kreeze afstand. Want de jongens stien 1 meter 33 achter, maar hij kent dat met 1 sprong, dus omdraaien. Jarno Hoekstra bij de senioren en Inger Haastra bij de Famkes. Jarno gaat kopje onder, Inger gaat ik net goed. Ai. En ze gaan ik die meisken kopje onder. Ja, die wien die is Ja. hier toch wel een factor op dit moment. Ja? Want Absoluut. het zintje schijnt mooi, het is wel noffelijk, maar hij staat scheef van voren, haast er jocht van voren. Ja, En daar had ze toch les van. nou zeker. Als ik een Inger besje, hè, Famke, die qua gewicht, ja ik heb geen idee. Ik weet net onwege in volle kilo, maar net Zeg maar vedergewicht. een vedergewicht, ja dat is als die in de wien op springen moest echt een nadeel. Heb je iets meer power, iets meer body, iets meer gewicht, dan kan die polstar krijgt wat makkelijker door de derde punt. Dus daar moet ik een coach wel heel goed mee rekening houden dat dat alweer, dat de stok er goed op zetten moet. Daarbij, Frederik, in de wien ik nog hartstikke vlagerig. Hè? Ja. Soms zit hij even een beetje fut, dan denkt dat giet wel. En dan in één keer kennen we, komt er weer zo'n poesterke, dan denkt blikse kaartjes. Maar goed, dat geldt voor iedereen. Ja, dat zeker. En wat we correct al zijn, Ian Lepperkin voor het verschil meisje. Want we zeggen bij de jongens niet correct. Douwe Abma, die noteert 15 meter 44. En die jongensgroep staat nou in een roeme meter voor op de Hollanders. En dan is in totaal staan het verschil nog maar 1 meter 84. Ja, dus Nou, wij horen je op een hechte. Maar dat het spannend blijft tot en met de laatste sprong, dat waar ik wel te verzinnen. ja, dat heb ik zo met de Philip-manifestatie. Hè? 2 weken verliezen inmiddels. Ze zijn om elkaar weer. Ja. Wat dat betreft, die twakamp, dat is de laatste jaren gewoon een van de leukere wedstrijden van het seizoen. Omdat het zo spannend is. Het kan alle kanten op. Frederik die zei het terecht. Het is een keer misgegaan omdat Ian Lepper gewoon de kopper net bij hier. Die er toen wat wammerten hier. Ja, dat kan gebeuren en dan verlies je dus. Dat zei jij dat ik bedoel, je moet het machinaal doen en de zwakste schakel uiteindelijk bepaalt het succes. Daar komt het dan toch een beetje op deel. Nou, dit is wel een jongen om even in de gaten te houden in het gele shirt. Dat is Roy Velers, de Hollandse kampioen. Een jongen met een persoonlijk record van oer de 90 meter, 96. Dat is wel een heel eind. Ja, dat is eigenlijk de kopman van de Hollanders. En als iedereen hier het verschilmeisje kent, dan is hij dat. Op de NWM, hier in de Friese jongens hem te pakken. Ja, Dus hij zit hier toch wel met wat revanchegevoelens omrennen. maar Ja, en dit is natuurlijk in zijn eigen provincie. Wat kan Roy Velers letten? Nou, dit ziet er Ja, redelijk drie, hè? veelbelovend uit, maar hij gaat wel een eind uit koers en dan valt de afstand toch net mee. nee. Want het wordt nog spannend inderdaad. De commentator houdt het longen dat er wel binnen de sector is. Dus dat wacht je even nou, maar Maar goed, hij weet ik mij nog 3 keer. Ja. En dat telt maar 1. precies. Dus je kan beter 1 uitzetter hebben dan 4 modale sprongjes. Nee, zei ik weer. Susanne Mulder, ook in het gele shirt, dus de kopvrouw van de Hollanders, ja, die docht echt redelijke zaken, want die komt ik op dat lijntje. En dat betekent dat ze in de buurt van die 30 meter komt. Ja, En dat is pure winst. dat doe je goede zaken op dit stuit. Maar ik ben Susanne Seerst. Mooi kalm hoe dat derde punt. Toen pakte de win haar even. En dan giet ze toch een heel lang voor haar naar links. En dat is gewoon hartstikke jammer.
Dat is een extra handicap, Joert. Ja. Maar zo, het gaat Joert net om de PR's, het gaat net om de absolute vierde records. Het gaat puur om verder dan de chinstander. Precies. Wat te drinken? Nog een flesje water bij? Ja, er staat nog een Hollandse jongeman klaar. Je moet even op het hoekje kijken, Wim, maar hij staat er inderdaad nog. Maar de constellatie... En dat is Wouter van Midden. Oeh, ja, die slept voort en dan is de kracht voort uit de sprong. Nee, die maakt ik even gokken op een van de volgende sprongen. En dat brengt us bij een interessant podium op de sconsen. Want de voorste scons staat een Frieske trui van Hanneke Westert, de kopvrouw van de Frieske Famkes. En op de middelste batten zorgen we het Frieske tenue van Arend Veenstra, de jongeman uit Serhuzum. En die had net van niks zelfs die Frieske leiderstrui van de jongens om de schouders. Hij kwam een paar weken geleden aan Nijper van 18,27 meter en is daarmee op dit stuit in Friesland. De vierste jongen. 15,60 meter haar beste seizoensprestatie. Maar goed, zij moeten eerst even uitvinden hoe het hier werkt. Dik bovenaan in het jongensklassement bij Friesland. En met 8,27 heeft hij zijn persoonlijk record dit seizoen. Dus, Even op elkaar aanstaan. Ik denk dat Hanneke Wester als eerste in actie komt. Concentratie. Komt op 12,99 meter. En ook daar Hanneke Wester. Oeh, die had ik een vol slijnen misgreep. 2 handen mis. Ja, en dan is... ja, dat zal in de hand ik wel even branden, want dat is een carbonstok die wordt gloeiend heet bij het glied. Ik hoop net dat ze een protobuleren in de hand krijgt. Nee, dit is een valse start van Hanneke Wester. Ja. Wat kan Arend Veenstra? Kan die wol door die wien heen komen? Sterke jongeman, krachtig, had de pols een heel lijn in het wetter. Maar ik hoop dat er toch wat voorzichtig begint. Eerst maar eens over het derde punt. En dat helpt er belangen net. En dan is het denk ik toch een beetje opportunistisch. Ja, Frederik, je ken ik me dus een beetje zoveel erger. Ik bedoel, hij had ik dat rijsprong, het zou wel goed komen. Maar dan denk ik, net met die kritiek op de coach, maar tevens verbied gewoon Ian om die lange topper op te zetten. Nog nergens voor nodig. En zet die stok een beetje op safe. Zijn oren is best aardig. Hij helpt hem lang net. Nee. Ja jongens, kom op. Even het kopje erbij. Ja, Nee. even zien wat de regerend Fries kampioen doet. Rutger Piersma, hij won verleden jaar in een wedstrijd, maar dat weer wel het FK. Ja. Is dus regerend Fries kampioen, maar komt als vierde Fries in actie. Of als vijfde, denk ik. Kan hij hier dan Wolfvoort een afstanddeel zetten? 55 in het voordeel van Holland. Maar als Rutger Piersma, de weg is goed, hij gaat in elk geval droeg hoor. Ja. Nou, hij had begin, Moeilijk hè? gaat echt nog wat uit koers, maar hij had in elk geval een beetje een idee waar die stok ongeveer staan kan. Ja, ik denk dat alle leppers en leppers er wel van schrikken hoe de omstandigheden binnen. En dat nog wij ik wel een beetje vanuit deze kant. Van tevoren niet, je praten maar met leppers en leppers. Ja, is dit wat wien? Nee, is dit mooi dicht op een bad, dat komt voor goed. Maar we zeggen dat die wien echt op dit moment gewoon een grote spelbreker is. Ja. Waar verder is heerlijk. Hier 22 graden, super omstandigheden. Maar ja, die verhipt de wien. Maar goed, daar hebben we maar te krijgen. Dat is voor beide teams hetzelfde. Dus daar... Ik heb dus net achter Verscholli. Maar dat ze lastig binnen die omstandigheden, dat willen we met deze wel even aan. Dan kunnen we echt constateren dat na de eerste ronde de Hollanders met dik 3,5 meter voorstenen oer 3 categorieën. Dit weer alweer de tweede sprong van Lisanne Kroon. Die hier alweer 68 noteert. Nou, ik denk net dat er wat bij komt. Nee, dat zal net heel vol in ieder geval wezen. En dat brengt dus op de middelste batten bij Joost van Weelden. Bij de jongens. Die hier niet krijgt 13 meter 9. Nou, zal daar echt vast nog wel wat bij willen, want de drompelafstand bij de jongens is... 13 meter. Nou, had er 9 centimeter te pakken. Maar komt er wat bij? Ja, Ik denk dit het wel. ziet er Ik denk creëus het uit, hè? wel. Dit ziet er creëus uit. Ja, Creëus. dit komt zeker, want dit gaat over de 15 Ja. meter.
Nou, dan zet hij die jongenskop weer aardig. Absoluut. Over de Ja, dit is onder deze omstandigheden heel netjes. Ja. PR van zegt je 34, nou een mooie dikke 15. Nou, die kan door het van sprongen een beetje. Een beetje voor eigen succes, zou je zeker kennen. Dat, Ricardo Fay, ze krijgt 16 meter 71. Een knap begin, een heel knap begin. En nou, ik weer lekker, heerlijk. Oor die line werd dik, oor die line van 16 meter. Dat zal wel in die buurt wezen van Santje 1671. Ja, daar ontnota de eerste afstand in de wedstrijd is op naam van Lucas van Eyck, de Hollander. Met Santje 98. En dat is ik mijn afstand de eerste, want de tweede afstand is die 1671 van Ricardo Fay. Tweede sprong. En zorgt daarmee inderdaad voor dat de Hollandse jongens nu ook 93 centimeter op voorsprong komen. En die zal Kroon inderdaad... Dat brengt dus Berber bij de Vries, die Juist. komt direct kopje onder, of net? Ja, ja. Die begon met een weersprong. En daarmee kreeg zij dus die drompelafstand van 11 meter achter haar namen. Nou, Berber heeft een PR van 93. Safir zit je het net ging. Ik Berber is een heel licht famke. Maar je hebt dit hier echt prima afstand. Is echt wel in vorm. En nou als jij dat eruit komt. Nou als jij dat eruit komt. Die Wat verrekte jammer, wien, wat die jammer. verrekte wien. Wat jammer. Ze zit er deuntje in hoor, Ja. maar het is correct net genoeg om op deze punten komen. Ja, dat PR, dat sprong de laatste wedstrijd in Driels. Ja, daarom, dat is dat is- super vers. Ja. Dus ze is in vorm. En dat just nog ik wel. Want dat markeert net vol aan. Nee. Het verschil tussen een topsprong en een wiertsprong is soms maar iets. Stokje straks iets dichterbij, dan zit er echt een hele mooie afstand in. Dus Ja. wij hopen nog steeds op Berber. Dat moet goed komen, Joert. Ja, en intussen rennen de Hollanders stiekem wat uit. Want is het verschil al groeit naar 5,68 meter op dit stuit. Wat kan Michiel Sielstra daar aan? Nou, in ieder geval een afstand. Ja, die schrek en wiertsprong. Ja, Ja, die drompelde bij de jongens. trekje meter. Nou, dat is in ieder geval een hele dikke trekje meter notering, denk ik. Dus dan komt er wel wat bij. En Fijke Stellingwerf bij de senioren, nummer 20. En natuurlijk ik zijn knaap, die begon met een wiertsprong. Ja, En die drompel zou voor hem geen enkel probleem wijzen met de PR van Jochentje 62. En die drompel is er dus 16 meter. Fijke Stellingwerf. Nee, Fijke. Te volle risico. Ik werd zeer on. Maar het is net genoeg. Nee, Nee, ze hebben de spanning wel Ja. een beetje opvierd vanzelf. ik ben eigenlijk wel verbaasd. Want de eerste ronde denkt oké, dat is even een oud-taaste. Maar dan de tweede sprong denk ik. Fijke zet die stok in ieder geval echt op safe. Dat is 1680, zo'n meter, zijn sprongmakers. Nou, 2 keer kop konden natuurlijk, ja, dat 2 sprongen. Maar dan leest het er wel wat op aankomen. Nou ja, Het goede nieuws is, we zijn maar krek begonnen. ja, zeker. Bij de tweede ronde van de eerste groepen. En de topgroepen. De vrouwen, de junioren en de topklasse heren. En ik begreep komen natuurlijk, nog. Frederik, dat uw functie ook is om een beetje objectief commentaar te gaan. Joris, Dit is wel heel mooi. Dit is een Dit is knapper, wel heel hè? mooi. Ja. Ja. Daar kunnen we dan zeker van genieten. Ja. Ondanks dat het uit het vijandelijke, tussen de aanhalingstekens, kamp komt. Nikita van Mooie Dijk sprong. had hier een topsprong. Ja, Want haar PR Ja, staat ik zie maar het. op tredje 24. ja, En daar komt ze heel dicht bij in de buurt, hè? precies. Hele hege 12 meter notering op een linie van 3 meter. Ja, dan doet het gewoon fantastisch. Keurig door Nikita van Dijk hier het docht voor de Polstokmond Holland. Ja, daar maak je er niks van, Frederik. Ik ben benieuwd wat er op het boord verschijnt qua afstand. Maar voor de meesten niet is thuisval hier, ik zou zeggen, we moeten objectief commentaar, ja, maar je hem zelfs en nou en dan ik een liets beetje chauvinisme proeven. En ik denk dat de meesten niet thuisval hier, dat de meesten ik van het Frieske bloed binnen. Dus, en dat maakt het ook leuk, vind ik zelf. Ik bedoel, na de tijd dan drinken we een glasje met ons vrienden uit het ja. Hollandse kamp. Maar tijdens de strijd wonnen we natuurlijk die tweekamp, die wisselbeker. Die moeten we weer om naar Friesland. Punt. Karsten Klarenbeek, bij de jongens. Ken die dan echt nog wat? Ja, sure, die docht echt hele goede zaken daar gewoon, hè, bij de jongens. Die gaat verder als het baltje. En dat baltje, dat leidt op 15,44.
En daar, op de eerste Zo, batten. zo. Paul van Meijeren. Ho, ho. Nou, de wedstrijd is hier. Jongen. De Hollanders die ben de eerste die de omstandigheden het beste inschatten. Want hier worden gigantische gatten, die meters. Ja, Dus die tweede ronde, dat is een klapper voor Holland. Voorlopig. ja, dat helemaal niet eens, Frederik. Dit is even een prachtige sprong. Dat vinden we natuurlijk ook mooi. Ik bedoel, dat van Bibi het toch? Dat we Want echt intussen- mooie vierde Philip sprong. Ja. En dit liep erop, ja. Intussen staan we in Ik ben zowel zelfs... de senioren als de jongens als de famkesgroep op achterstaan. En is het verschil groeit naar zo'n meter 14. Nou, Heel van Hilde der van der Wij. Wij. Ja, dit kan weer beter. Hier strakjes al 12,94. Dat is nog steeds de vierste afstand in die Ja. groep. Maar ik denk net dat ze dat verbetert. Nee, denk het ik net. Want het verschil, beste Friesen, begint nu wel op te lopen. Vanuit de hal. Nou, Karsten Klarenbeek bij de jongens kwam net verder als het baltje. Toch net 15,34. Maar dat is maar 10 centimeter minder als die Douwe Abma. En Douwe Abma is eigenlijk de enige die ter namens Friesland een afstand delzet had. Dus die jongensgroep die maakt ontwerk. Ja, nou, ik denk... Ja, eigenlijk alle groepen. Als alle groepen met Eigenlijk echt iedereen, ja. onderbak, want Ja. ik de senioren, die 1849 van Paul van Meijeren, ja, dat is een lekkere. En we weten van Bouke de Jong, dat is zijn sprong ik absoluut in de benen het. Ja, verbeteren. Hopelijk komt dat er nou weer goed. Ik heb de indruk dat er de stok iets dichterbij zetten het. Cameron wens je in Driels nog roem over de 90 meter. Ja, weer de mijn finalist. Precies. Promoveerde daar trok ik uit de oerensklasse naar de topklasse. En daarom mij er hier ik bijspringen. Want dit is alleen nog de bovenste laag van de eerste klasse leppers. Die hier in actie komen maaien. Ja, en dan zit de Hollandse boom al haast 10 meter voor in de tussenstaan. 9,63 meter. Ja, En wordt het toch wel haast tijd van wat antwoordjes. Nou, in potentie mat ontkennen mij Germ Terpstra op de middelste batten. Wie de jongens, echt die had zijn persoonlijke record al opkrikt naar Santje 63. Dit ligt het bed. De wien is ik even met. Ja, dit ligt het volle beter. Prima, jongen. Oer die line. En in elk geval keurige afstand om in elk geval meters te verzwargen voor Friesland. Ja. Die pakt in ieder geval 2 meter weer om. Hè. Ze krijgt naar de drompel van 3 meter en nou oer of op de linie. Het zou correct net 15 meter wezen, maar een lietse 2 meter weer ompakt. Oeh, Bouke, Ja. Bouke. Nee hè? Nee. Dan zou ik in mijn analyse van dit shutter, ik weet goed uit, Frederik. Talina. Poep, poep, Sjurres. Famke. Talina Wat van doet der dat Wind. netjes? Ja, Die is correct al bij 94, maar nou oer de 3 meter hè? Die pak je een dikke winst weer in de Famkesgroep. ja. Jongen. En ik zei nou van die Bouke de Jong, van hij had volgens mij de stok wat dichterbij. Maar dan komt er als een oud wie voor in, met alle respect. Ja, dan helst hem natuurlijk ik net. Zeker net maar die wien. Dan kan je Nee. beter Steves in de score zo zetten. Maar ja, wij gaan makkelijk praten hier van nou de zijkant. Germ Terpstra noteert 14,99 bij de jongens. En dat is een mooie klapper de goede kant weer uit. Ja. En daarmee zet hij de jongensgroep zelf op winst van 86 centimeter. Dus de jongensgroep die timmert in elk geval weer onder voorsprong. Lid net wij dat we in de tussenstand nog altijd roem zo'n een hele meter achter staan op de Hollanders. Ja. Maar het voordeel is, Frederik, wij zeggen nog een hele soort mogelijkheden. Want ik bedoel, het is net zo dat iedereen het maximale presteert. Integendeel. We hebben nog aardig wat jappers op de drompel. En Het jij moet er wel even nog heen worden. Nou, degelijk. Keurig, hè? Rick Cassant. Ja. Ja, zij doen eigenlijk precies wat nodig is voor het wakkamp. Namelijk eerst maar eens mooie meters op papier zetten. Best klassement. Wils de wien even wat voort is, hè? Dat had toch invloed op een wedstrijd. Die kan ze aan de weer opsteken, maar hij is even een beetje uit beeld. En wat zou dat opleveren? Ik ken een bigger leaks voor
Deze sprong hier. Nou, de oren heb je net best, maar het herstel is wel heel aardig, hè. Jongen. Weer Lucas van Eyck. Lucas van Eyck. En die hier al Santje 98 steen. Ja, En wat doet uw eigen Inger Haanstra? Die maakt Ja, nooit mee te dit pakken. zit er en goed die gaat nou de goede kant uit. Ja. Ek op dat balsje. Ek roem oer de 3 meter. Dus Inger Haanstra. Die let en even ze leert zien. nog een klimslag erin, hè. de Ek laatste. nog. Ja, Had nog marge. Maar die docht hier wat waarom. Voor de Hollandse groep. ja, dat is lekker. Hadden we zo net nog bij Maar dat betekent wel van Friesland. nog exclusief die afstand van Inger. Maar intussen, met die eerste sprong erbij, daar, is het verschil haast 12 meter in het variël van de Hollanders. 11 meter 82. Maar Inger doet wat waarom. 32 noteren we van Inger Haastra. Nou, ze krijgt dus die drompel van 11 meter. Dus die pakt er 2 meter 22 bij. En dat weer nodig derde. Absoluut. Vermeijering en Inger Haanstra zijn Of- tot 13 meter 23. 23 in plaats van 23, 22. ja, die 22 weer van Talina. Ja, ik zeg het. Talina. Dat ben nou ik de nummers 1 en 2. Jarno Hoekstra, hij maakt stop. Ja, Douwe Abma is weer ombad bij de jongens, de middelste batten. Maar ja, die hier natuurlijk al een keurige 15-44 del zet. En als die nog wat winnen wil, ja, dan maakt er dus oer die 15-40. Dus dan ga je net samen weer een meter te pakken. Nee, blikstinder. Of 12. Hoe Wolter dat wel ken je? Want hij had een persoonlijk record van zo'n hele meter. Dat Dus. is... ja, nou wat begon lekker. Oh, er zit een hele rare weigering in. Ja, nee, dan is de kracht eruit. Nee. Komt niks bij. Op die batten is nou de vierde sprongopname van Rick Kazant met 1581 bij de jongens. Nou, Susanne dan Hulder, zometeen bij de Famkes. ben we haast alweer aan het eind van die groepen, de tweede ronde. En dan kunnen we toch constateren dat het verschil boven de 10 meter leidt in het voordeel van de Hollanders. Susanne Hulder, ze krijgt tolen in de zantig. En we weten dat zij net voor niks die leiderstrui aan heeft. Wint in Holland, wedstrijd bij wedstrijd bij de Sjurres, Famkes. En sjurres. sjurres jongen, Oeh, dit is een klapper, hè? had net voor niks een PR van 15,69. En dan sprong ze op 4 augustus in Linschoten. Dus dat is ik nog hartstikke vers. Jarno. Eerste sprong weer, tweede sprong vierde vleugel. Ik vreeg me altijd de drompelafstand wel helpt. Nee, de Friese senioren die binnen echt nog net op dreef. Hij eigenlijk nog net een fatsoenlijke afstand zien. Nee, die had echt dreig. Dus die seniorengroep die maakt behoorlijk wat werk. Ja, Susanne Mulder. Wat wordt de afstand? Want die klapt een ja, de eerste 14 meter sprong is een feit bij de Famkes. 14 meter 39. En die zet Friesland aan het werk. Ja, dat moet natuurlijk op zich. Terug van Hanneke West, het ik te dwan wezen. Die begon ze krijgt maar een wiertsprong. Zeker. Maar ja, toch het eerst maar eens even. Want de druk stiet er nou wel op. Dus dat ik eens hem omstellen. Maak het voor geen winst meer op deze dame. Nee. Dat is de oorkant van de medaille. Ja, maar ja, Dus zo- probeer die bij te bloemen. In ieder geval een lekkere 14 meter notering te maken zien. Want Hanneke heeft nou dus die drompel van 11 meter. Nou, dat moet in ieder geval een paar meter bij. want het verschil is op Roenij 11 meter 83. Ja, dan moet ik net te 4 keer geleden, hè. Je moet ze wel een beetje in het vizier houden. En dat, het sentiment werkt toch wel door. 1387 Jarno Hoekstra wordt gevolgd door Wouter van Bieden. Heeft de pols gestaan. Maar eerst Dan hebben we op de middelste batten Roy Velus. Ja, Ja. die eindigen in schrik boetende sector. Maar dat is in potentie natuurlijk de sterkste Hollandse jongen. En die had nog geen afstand op papier. Dus die kent het verschil in die groep nog groter meidje. Sjocht even naar de vlaggen. Ja, de Wien helpt nou weer even wat on. Hij is natuurlijk net de Zwiste. Kan die er doorheen komen? Nee. Nou, hij krijgt dan nog een de punt, hè? Oh. Jongen. Wat een atleet! Wat een Jongens! acrobaat.
Ja, dat was de Hollanders mee. Ja. Die kennen toch vaker een correctie. De pols toch nog de goede kant uit krijgen. Absoluut. Beste oren van Hanneke Westert. Want net echt lekker in de stok, maar wel een lekkere afstand. En uiteindelijk giet het erom. Het wie vrotten, het wie billigje. Maar de drompel van 11 meter, daar geven we nog 4 en 4 doorheen. En 4 door de linie van 3 meter. Ik denk 360, 370. Wouter van Midden zocht zijn sprong ek misleren. Wat komt er op het boord voor Roy Velers Biggelix? Want die hier toch wel de sprong van de midden nota. Want Frederik, ik zie hem op, jong. Ik denk, Ja, nou, die die gaat helpt onder. punten. Nee, helpt hem net. Maar dan verplaatst er het gewicht even aan de overkant van de stok. En hij hing het er wat door. En hij stuurt- Jacco de Groot en een De Wit vroeger. die kon dat, ja. hè? Ja, op den Boer, dat we in alle van die keiens die dat kon. En dat, ja, wij Friesen zijn daar nooit echt gespecialiseerd in, Nee. in worden. Roy Velers noteert 15,67. De tweede afstand en de eerste afstand binnen in de jongensgroep. Dus voor de Hollanders. En dan rint het verschil in een op naar 14 en een hele meter. Dat is het al. Ian Jepper sprong. kent soms echt helemaal bij Ferrari. Nou ja, dat blijkt nou dus. Nou hebben wij gelukkig bij de senioren nog net 1 uur de drompel afstaan. Dus dat kan aanstek heel goed verhoren. Ja. Maar ja, dat is haast. Ja, we met net te lang wacht. Ik bedoel, Hanneke Westert bij de vrouwen noteert 13,55. Dat is de tweede afstand op nota. En die helpt een hele hap weer om in die famkesgroep. Daar is het verschil in het voordeel nog wel van de Hollandse famkes nog oorlmeter. Maar Hanneke had hier kostbare centimeters waarom pikt. Ja, en wat is het antwoord op de middelste batten voor onze Friese kopman Arend Veenstra? Hij zocht Roy Velers hier 16,67 lep. Nou, dat Ja. is een afstand die hij op een gemiddelde medione om jou wachten precies. bij de eigen terecht springt. Maar ja, het maakt nou joet even. Ja, want de echte topvorm, hè, het begin van het seizoen, Arend die hier, die is Hij er won toch wat uit. de eerste 6 op Riegen en daarna naar die en weg. Nee, dus het Dus ja. hele goede gevoel liep het er op het stuit een beetje uit voor Arend. En hopelijk kan dat Joe toch wel een beetje hervinden. Het begin weer net geweldig. Ik nou zak het te trodden Jermes en giet er weg op konder, hè. Ah, jammer, jammer, jammer. En net nodig. Nee, echt net. Zo'n man kan Nee. makkelijk met 12 vingers in de neus in ieder geval een sprongmaatje van. Dit was 15 meter, 16 meter. Ja, en dan doe je natuurlijk hele goede zaken. Want nu krijgt hij wederom die drompel van 13 meter. Wordt Rutger Piersma de eerste Friese senior die het meters noteren kan namens Friesland? Ja, Want er is nog net iemand die daar over die drompel Nou, ik afstand net echt, kwam hè? is. En dat zal Rutger echt net slagje bang of nauwelijks. nee, hij komt net door die line van 16 meter. Het is, Jongen. nou ja, Die groep let het behoorlijk aan en bij ik de zou verloop. correct zeggen. Pieter Haastra is de coach. Ja, die zal wel toch even een soort van donderspeech houden met of een ooi de kop. Ik weet net wat het beste perljepper wordt, maar er moet wel wat gebeuren. Want ja, het wordt afgang, wil ik absoluut nog niet nemen, want we binnen maar jou voor de wedstrijd. Hè. Het was sprong een hand van de vrouwen. Maar er moet nog wel wat gebeuren, jongens. Kom op, man. Voorlopig, na 2 ronden in de groepen Famkes, jongens en senioren, is de voorsprong voor Holland 11,95 meter. En dan hebben we de nummer 1 weer bij de En ik dit Famkes. zit er weer Lisanne goed Kroon. uit, maar ze giet een beetje Chinnewien op. Ja, en die blijft dus staan op die 11,68 van haar eerste sprong. Ja, daar staat er meestal een afstand achter de naam. Hè? Dus Precies. Nou, let het positief beschouwen bij de senioren in groep 1. Er kan nog een hele hoop meters pakt worden als de man even ogen worden gewoon doch, hè. alle 4 Friese lepers hadden nog geen centimeter man. Dat is echt nog nooit gebeurd, Als hè. je me dat van de morgen verteld heeft, dan hik ik hem laken. Maar Nee, ik zou correct zeggen. ik moet mij een beetje pin in het tijd aan dat het toch mogelijk is dus. Nou ja, we zijn maar jelven gelukkig, maar we moesten net aan denken. Het kan dus een lepper ook komen, hè, dat er geen afstand krijgt en dan de drompel krijgt. Maar dat een hele groep dat net oprijdt. En dat binnen de 4 stiks toch. Ja. Ja. Dat mag natuurlijk gewoon simpelweg als team net gebeuren. En ik zou haast deze willen, dat gaat ik net gebeuren. Ricardo Vaai bij de senioren stiet hebben klaar.
Joost van Wilden bij de jongens. En Berber de Vries drokdwaande met het plaatsen van de polstok bij de Famkes. Ja. En daar heb ik naar zo'n troef, hè? Niet. Ja. Op dit stuit op 0 meter stiet Berber de Vries. Op de middelste batten. Joost van Wilden noteerde al 15 tredje. En dit zijn er 23, maar er komt niks bij. En dan krijgen we... Dus die is ik ben Ricardo goed uit, Vijver. Jens. Ik ben goed uit. Wat springt dat lekker daar. Ah, die had de smaak te pakken, hè? 1670, 1680. En Ja. dit zit ik. Dit is In de 40, buurt van denk ik. Baltje, ja. Dit 40. is... Dus dit is een opbouw. Dit is, ja, Sam dat had kan het. stellen, want dit is een hele hege... Had er een insprong hoor, dan een jontje meter eruit slingeren je nou. Dit is Huppakee. een mooie centimeternotering. Misschien wel centje 30, centje 40. Ja, dat Ricardo is... Vijs snapt hoe je in het wak kan springen, man. Die snapt het. Nou, zo is het even uit. Van die collega's uit het Friese Nou, kamp. Berber de Vries. Nou in elk geval naar de andere kant daar. Kom op Berber de Vries. Ja, nou. Oeh, die gaat een hele lijn uit koers. Die liet het op de treddensprong omkomen. Dus omkomen. nog maar één sprongje oer. Ja, Ai. Ja. Dat is natuurlijk Wolsa. Voor dit famke zal het haar eerste twakamp in haar leven wezen. absoluut. Voor het eerst in teamverband springen, dat is toch echt een andere manier van denken. Ja. Ja. Even om wennen. Precies. Nou, ze lagen die nou van af. Ja, die heeft zoiets. Eigenlijk Dus- lekker ze nu eens Frederik. Ik zeg Ja. van, nooit zie je hem net ook. Ik spring straks Komt gewoon goed. een lietse treetje meter. Dan ben je hem al even blij. En dat is ik zo. Dat moet nog wel even. 12 meter 73 voorlopig. De voorsprong voor de Hollanders. Ja, Ricardo Vaai is goed bezig, hè? 1670, 1680 en nou Santje 58. Ja, dat... Super. Die pakt meters voor de Hollandse senioren. En hij is de nummer 8 hè, van de Hollanders. Ja, precies. Ja, die doet echt wat het dwam uit. Dus de toppers, de klasbak, maar daar je nog komen. Ja. Ja, nee. Ik ben de Hollanders van de wedstrijd viel toch ik een bepaalde gedrevenheid van Basilia Joort die Vriezen en zijn poepie roeken litten. Ja. En tot nota doen ze dat. Miguel Silstra, Ja, die doet het nou beter. beter. Mooi die in. Want dat baltje, dat leidt er ergens. En dan zou dit dus echt een roeme Ja, 15 zo'n een hele 60. meter worden. Ja, keurig die in. Ja, En die pakt hier een heel eind om. nou, fijke stellingwerf dan. Ja, Klimmen. ietsje pietje beter. Nee, weg in 16 meter, Fijke. Magertjes. Ja, Kan hij dan straks voorbij de lijn van 16 meter, dan pakken wij de winst. Maar Miguel Silstra die pikt het op. Heel netjes daar in die jongensgroep. Want die noteert hier 1576. En dat is gewoon de tweede afstand in de groep. ja, Achter Rick Sand, maar nog voor Roy Velensbiegelix. precies. Nikita van Dijk. Die helpt er niks bij. Bloedsteen op die 1283 van haar tweede ronde. Maar hier rennen de Hollanders net verder uit in elk geval. Ja, 1570 van Fijke Stellingwerf. Dat is dus gewoon 30 centimeter onder de drompelafstand. Ja, dan komt er net een centimeter bij. Nee, en dan kriest wel de drompel, hè? Hij kreeg net die 15 toch? Nee, iedereen had gewoon die 60. Ja. Ja, nee, precies. Dat is het minimum. Ja, nee, maar ik voor de meesten thuis niet misschien denken van wat doen ze dan? Hij springt wel 15. Dat is om te voorkomen wat in het verleden wel eens gebeurd is. Ja, dat dan je maar. een leerper hier die pech hier of blesseert trekken en dan gewoon 0 meter op papier krijgen. Precies. Zijn we nou, laten we dat gewoon voor iedereen beheinen. Laten we daar gewoon een drompel voor praten en de winst hellen ze maar via de roehennen. Ja. Nee, maar want meestal vregen je misschien nou, hè, stel ik spring 15. Dat is nou geen drompel van 16 meter. Nee. Maar hij springt het wel. Krijgt er nou 15 of 16 meter. Hij kriet 16 meter. Ja. Ja. Dus je kent de gerust Karsten. onder springen. Klarenbeek bij de jongens verbetert hem net, want die hier al 15-34 leert strakjes. Zo, dat is de overkant van de medaille. Als je al een 4 afstand del zetten, dan
kun je vaak in de ronde 3 en 4 net zo makkelijk nog daar weer oehinnen. Nee. Dus nog meer winst pakken. Nee, dat... Precies. Dan kan je minder winst nog boeken. Op de eerste batte staat Claire Paul van Meijeren. De man die het niet krijgt, die 18 meter 49 noteerde. Ja, indrukwekkend. Prima hoor in. En die zit ver aardig in een stokje. Ja, iets te rap, maar Nou, wel hier, een poeh. wat Lekker afstand. sneller. Zonder Maar- even tekenen. Hij springt lekker. Ja. Bij Friesland, Hilde van der Wij. Hilde van der Wij, Ja, ken er nog wat bij. maar- Hilde van der Wij. Jazeker, Ja, Chris. jazeker. Want die stier op 12,94 en die is nou roem voor de tredjes. Ja, dat is lekker. Is meegenomen, waar overal waren we blij van. Dus die pakt toch weer wat weer om. En dat kan straks in die laatste ronde Beslissend beter. cruciaal wezen, die 4 precies. centimeter. Je mag er toch een hinderreis bij nemen? 20 zal het gaan worden voor Hilde van der Wij. En zo... Leuk is ik, Frederik, dat de publieke belangstelling absoluut net zien valt, je moet ik zeggen. Nee, netjes hè. Dus Keurig op oorlogmeter. ja, mooi wat gepakt voor Friesland. het is heel gezellig drok. Die zit er nu lekker in. Mooie sport. Hopelijk kan hij dat. Daar rent ik een dikje naast. Mijn fietsers die staat intussen ek vol. Ja, Paul van Meijer. Prototoeristen hier. Dit even genieten van dit Iepenloft-spektakel wat polstok verspringen heet. Of vierliappen in ieder geval. Zo even mogen bekijken, Wim. Hè, als nou ik weet even de paardbuurster en toen vreeg ik inderdaad in. Waar de vierliep-accommodatie was. Nou, daarin zie je dus echt nog nooit van je. Nooit. Toen ik zou iets met polstok verspringen, toen weer het geen enkel probleem. 2 keer links, Ja, precies. achter die boerderij. Dus die zal ik wat achter hebben, een oorzel Fries. Maar ja, ik denk, wat probeer je het al even natuurlijk. Want Fries is wel een echte taal. Dus, dus te water is nog een beetje zoek. Nou, op de middelste batten staat Claire uw eigen Germ Terpstra. Die noteerde in Skrek 14,99. Ja, nou ja, dan pakt ze wel wat centimeters, maar die kan volle verder. ja. Maar die zult ik dat de wie meer Nou, wat helpt. dan zo is het Frederik en zo is het ik het. Ja, En had er net al last van. Ja, vertikken, hij komt Is krijgt dat er een mooi net leppertje? doorheen. Het is een geweldige atleet om te Ja. zien. Prachtige stijl, maar hij is ook nog licht. en dan staat dus te denken, krijg even het poesteren en dan, dan zul je denk ik in de thuis, wacht dan heel even. Maar dat moet dus net altijd, want je hebt maar 12 hele minuten om die sprong te voltooien. En dan En springt dat de wordt allemaal jongens stopjacht op de rit. staplachten. En dan was het disqualificatie. Ja, dus dan moet je het mooie wel vertrekken. Nou, dat brengt u bij Bouke de Jong. En wordt hij dan de eerste Friese senior die een paar centimeters verzinnen, want die staat nog altijd op 0. Hilde van der Wij, die doet dat ook. Dat zou toch mooi wezen. En dat moet toch geen kennen, Bouke? Bouke die is in vorm, had er zien de laatste wedstrijden. Maar hij maar Oh, wel dit is de een stuk punt. beter. Ja, dit ziet er goed is uit. volle beter, dit is volle beter. En daar komen in elk geval wat meters bij. Wielst hier op de voorgroen. Talinda van der Wind. Weer een crazy sprong had. Zij noteerde al 32. En daar zal het weer een beetje in de buurt komen, denk ik. Maar Bouke Justjes hit nog in ieder geval minder. in de gaten. Hè? Die stak met gewoon dichterbij, eerst een afstand en dan straks nog maar even als er nou een meter verder kan. Maar in elk geval de prima. De eerste Friese senioren centimeters die komen op het boord. Wat smiet het op voor Bouke de Jong? Zegt je een fjouwerensantig, had ik het goed vriend. Ja, 16,74 nou. Dat ben maar 74 centimeters, maar We zijn er blij mee. ze komen erbij. Hoe? Ja, in de tussen staan. Ben de Friesen toch, we binnen de 10 meter kwam. 9 meter 70 is nog het verschil. Dus er is toch stiekem een Ja, nee. beetje Licht goed maken. herstel. Waar gaan we hier? Dit is Rick Cassant. Oh, ik vier je, hè? Oh. Ja, en die hier niet krijgt al 1581. Ja, precies. En het is weer ergens in die buurt. Die is goed bij, een, bij deze wedstrijd wanen, hè? Dit weet er ik een sprong met 12 vingers in de neus. Ja. Ik bedoel, Zie je er eigenlijk nog volle meer in. Maar... sterke knaap. Richting de 16 meter. En dat zijn natuurlijk toch centimeters en decimeters die het Hollandse team En dankbaar dan incasseren. gaan wij op Bij de senioren naar. de Famkeskons Inger Haastra.
Dwaande mij hartariëringen. Die krijgt keurig 13:23, maar zij had een persoonlijk record van oer de 15 meter. Dus ja, daar heb mij best nog wat bij, hè. Maar ik denk op de eerste batter eerst die inkleerst zit. Lucas van is Eyck. Lucas van Eyck en dat is de man die toen nota het fieste weer van iedereen met die 18:54. En je een thuiswedstrijd springt, dat kan een Oei. voordeel zijn. Maar ja, dan moet die oren wel slagen en die shut er net uit. Nou ja, hij kent nog wat werk, hè. Precies. Hij had 18 meter staan, dus. Ja. Inger Haanstra. Kent zij namens Friesland bij die Famkesgroep nog wat we rondwaan? Dit ziet er net verkeerd uit, hè. ziet er Dit goed ziet er uit. prima uit zelfs, Jurres. Prima. Daar komen toch weer wat centimeters bij, want ze is nou roem onder de 13 meter. Ja. En ze had nog een sprong te hoeren. Ja, ze bouwt het mooi op. Nee, lekker. En straks natuurlijk nog een sprong te gaan heeft. Nou, dat stapje wordt nu, ja. Nou, dan in ieder geval een 13,5, in ieder geval verder dan die 13,23. Alles goed. We hoeven natuurlijk ik pas in die vierde ronde er echt bij komen. Wils de Rick Gassant in die jongensgroep, nou de eerste is daar over de 16 meter, 16:08. Dus die pakt echt weer een beetje winst voor de Hollanders. Verschil werd correct over de 10 meter, nou het 10:04. 13,61 meter. Wilst Inger Haanstra keurig naar 13:60 leert en daar toch weer een dikke 30 centimeter dus bij leert. Douwe Abma, die kan hem zelf net verbeteren. Je blijft staan op die 15:44 van zijn eerste sprong. Ja. Maar begon keurig met die 15,44, dus we kunnen hem niets kwalijk nemen. Ook al zouden we dat natuurlijk nooit doen. Maar hij heeft in ieder geval al die meters. Ja, dan ben de omstandigheden toch wat wisselend zo nou met die wien, hè? Van, Die weer even helemaal fut. Als een ander dan wel beter in. dan is is direct heel wat lastig. snoor, hè? Ja. Dat is ik niet bewaren, maar dat is ik heel erg op pols zetten. Hè? Ja. Ik bedoel, Ja. wij moesten vanuit gaan. Dus Moeilijk. ja, het weer lastige omstandigheden voor de wien. Nou, Jarno Hoekstra Ja, kan de tweede Friese senior worden die een aantal centimeters op elkaar zet. Jarno Hoekstra. Nou, hij komt in elk geval naar de overkant, maar belangen naar net 4 genoeg. nee, en hij komt er fiesta leeg in, hè? Die man meid zit wel spannend, ja? Ja, Nee, vooral de seniorengroep. En die staan in de tussenstand, dus ik haast 6 meter achter de Hollanders. Dat mij ze haar zelf omrekenen. 4 meter 87 verschil. Bij de Famkes is het verschil maar 76 centimeter, maar wel in het nijdeel van Friesland. En daar komt nou Susanne Mulder. ja, maar Stjerres, hè? En die had nou Sammy. een hele mooie sprong. Oeh, we gaan er zinnen. Sjurres. Absolute topsprong van Susanne Mulder, want Ja. dit gaat over de 15 meter. Jongen, die komt, ja, het PR is 15,69. Nou, dat kan wel eens gevaarlijk worden. Ja, ik zou je dat sprong ze op 4 augustus in Linschoten. Goh, Maar dit ben ik droomsprongen, jongens. Ja, zo had het. Poeh, Super dit sprong komt heel van dicht in de Susanne buurt van Mulder. dat PR. En kijk, op Ja. het moment dat we dat nog eigenlijk net broeken kennen, hoe zeer we genieten van de sprong. 15,41. 15,41. Susanne Mulder. Is de seizoenprestatie. Ja, En tot voor kort zou het een nieuwe zand. heel netjes. Maar ja, onlangs in En die draait dus een beste tik uit onder de Friese vrouw, hè? Famkes, mag ik zeggen. ook nog wat kunnen verwachten, is er deze Roy Fees. Want Nou. 15,67 Dan moet de Hollandse kopman bij de jongens nog komen. En dat is ik zijn jongen die het uit Helly kent. Ja, als hij echt vlamt. En regelmatig heeft hij van dat soort wedstrijden. En waarom wie die sprong van zijn krek, dit is geweldig weer, Frederik. Hè? Maar van wij zijn Ja, niet te beter, maar hij nee, is te hij beter. gooit even het gewicht de goede kant op. En hij prijst er nog een prachtige 15 meter zo. En zegt Tja, er tja, weer, daar komt er nog, daar komt er nog. Ho, ho. Ja, ja, die Jongens, pakt hem weg. Prachtige Nou, net sprong. hier in de top. Nee. Maar 4 bij de eerste, want dit gaat richting Santje, denk ik haast. Ja, en goed, ik heel makkelijk. Ja, Hij zo is iets van speels gemaakt Ja. met een wel 2 meter top over. Precies, daar komt straks ik nog wel een stukje bij, zo zou ik denken. Ho, Nee, voorlopig krijgen we het les. dreig. Tje, dat is een Hollandse knaap niet. Wouter van Midden, ja, ja. Ho, ho. Sjurres, Oh sjurres. jongens,
En dan hebben we de 90 meter, denk ik nou, hè? Het lijkt dat wij de grip volledig verliezen op dit moment, jongens. De Hollandse jeppers en jepsters die hier en naar de orde vieren sprongen. Ja, het pep me koordig wat op lijkt het wel. En het is gek dat wij Friesen steeds lietser en lietser worden van, doe dat nou net. Hollands, die gaan het teamgevoel te pakken. Ja, 10 meter en 84 centimeter. zo. Roy Velers knettert naar 16 meter 84. 4 bij de eerste bij de jongens. De eerste 19 meter zet hij daar dus En daar is het verschil. bij deze tweekant. En natuurlijk ook voor de Nou, ik al meer dan 4 meter in de jongensgroep. Dat mag duidelijk zijn. Oeh. Veel lekker in de stok, maar En het is Hanneke Westert die haar net verbeteren kan. Die had gelukkig die tredje 55 nog staan, maar ja, die ken ik van volle verder. een dikke 15 meter voor Holland. Het verschil is 15 meter en 13 centimeter. En dat brengt de tussenstand, schrik net, na 2 ronden. We wachten alleen nog op Rutger Piersma en Arend Veenstra van die derde ronde, mag ik zeggen. Voorlopig staat Holland met 15 meter en 13 centimeter voor. Ja, Werk aan de en is dus winkel. bij elkaar hebt, Frederik, toch tolen of jeppers of jepsters, hè? Dus dat verschil is als een meter de jepper of jepster. Ja, dat is... Tot 1537, maar u weet, ze moeten voorbij de drempelafstand. En die is... 9 meter 28, weer de sprong van Wouter van Midden. En dat is op dit start de eerste sprong van de wedstrijd. Ja. Wat wordt het antwoord van Rutger Piersma? Voor de rest is het eigenlijk alleen nog maar... De regerend Fries kampioen dus. Toen was je persoonlijk record van 20 meter 14. Nou, Shot zo even is op nou net Sine. raar uitkomen. Want eerst krijgen we Ja, Arend Veenstra. feesten. Een mat oorderen punt. En verdikken, dit is de derde keer dat het misleert. Ja, draaien weer sprong. Ja, Dan zo'n bepaalde mensen, Jimmy zei, dan heb je het niet begrepen. nee, dan snap je er helemaal niks van. Als je nou Dan hoort heb en je ik, het niet Frederik, gehoord. het rent net lekker. Nee. Het gaat net goed. Nou, Rutger dan misschien. Nee, ik ben De eerste legerien. correct door het lintje. Nou, waar hebben we door? 22 centimeter. Ja. Ja, daar ben je een oorlog met mij. Het, We hebben meters nodig. wij blijven heel lang positief. En we krijgen straks nog de vrouwen, de junioren en de tweede groep senioren. Maar op dit moment is het toch een beetje een collectief faal. Op dit moment. Dat kan elk moment weer oors. Maar Ja. het is ook net 1 of 2 leppers, dat zoals die het even net. Maar wat stel ik zo is dan Arend Veenstra. En het is ik zijn eerste tweekamp. Hè? Ja. Dan moet er ook een begeleider wezen die het zo nou doet het even oors. Ja. En dat mis ik dan wel. Want commentator op Frieske kant Johannes Haaster die zei, het ben 3 identieke sprongen. En zo is het ik. Dan moet je dan wel even wat, moeten wel leerlingen zoeken. Surs. Nee. Correct net voor Lisanne Kroon. Nou, die had nou 4 sprongen aan bij de Famkes. Ja. Haar eerste sprong is alweer 68. Dus die neemt dat mij naar de einduitslag. Krijgen we nog zo'n Famkes voordat we straks op die batten oerskekelen naar de vrouwen. Ja, daar hebben we natuurlijk nog wel wat kanonnen aan de start. Ja, maar straks bij de senioren, dan starten ze het al. Naar het Bronsma. Niet aanwezig. Niet aanwezig. Ik weet net dat hij even een weekendje maar vakantie is, maar Marit van der Wal niet aanwezig. nee. En dan denk je, waarom ben je er net? Nou ja, Nou, ze kan wel op vakantie wezen. dat kan. Maar ja, dit het moment in Fries belang om op vakantie te gaan. Vroeger kon dat wel, want we wonnen toch wel. Nou, ik denk dat we nou iedereen die ik maar een maar beetje doen. rappen ken, die hebben nou heel hard nodig. Ja, het weer doen. Ja. We zijn vrijwel compleet daarin. En daarnaast ook de beste zoekprestaties staan op jullie naam. Hij heeft in heel veel... Joost van Weelden op de middelste batten bij de jongens. Indekken. Staat in de tussen staan op het 6e plakje, maar won mij 15 meter tredje. En had dus al de nodige centimeters te pakken voor Holland. Ken daar nog wat bij? Ik zie de laatste sprong. Nou, Dat dit kreeg je. ziet er net zo raar uit. Zo best kennen Ja. dat er nog een beetje bij komt. Die springt er gewoon wat decimeters bij. Ja. Dus, En daar zullen we dan Ricardo Vai. En nou ja, als die curve zat er ook iets hoe er nog een jongetje mee te springen. Maar dat doet hij nee, maar wel net. heel degelijk hoe die stitel hebben.
keurige serie. Ja, Begon met 1671, naar 1680, naar 1758. En ik denk dat dat zijn vierste blijft. nou Fijke Stellingwerf straks bij de senioren. Ik hoop dat hij een beetje de boel daar op rail zet. Nou. Eerst Berber de Vries bij de Famkes. Ja, Die had ik nog geen afstand, hè? nee, Wacht, die wie- Jochen Zondag is Ja. onder de drompel, dus dan moet het nou gebeuren voor Berber. En dit ziet er beter uit. Het ziet er beter uit. Oeh, een slipperke. Ai. Het zal wel 11 meter wezen, denk ik. Dus ja, dan... Maar net wat ze Nee, ken. ze weer even het... Ik denk dat het leerken nog een beetje wierd weer. Want ze weer even de grip kwijt in de polstok. En dat is jammer met de voeten. Want dat scheelt natuurlijk voor de tweede groep. Anders moeten die heel veel maken. Joost van Wilden komt op 15,30 meter. Dus die pakt er ook weer even iets bij. Ja, in de jongensgroep Caravani tot 16 meter. pakt die Joost van Weelden toch maar 15-30 toch weer zo'n centimeter erbij. Ja, En is het verschil meer dan 15 meter in het voordeel van Holland. Maar toch 59 centimeter voor het Friese kamp. Dus die hebben we maar weer. En dan kunnen we voor Berber de Vries noteren Die heeft al heel veel. Alwen 59. Dus is toch een dikke hele meter erbij nog. Wat hij nog kan pakken. ja, dat scheelt alweer. Alle beetjes helpen. Alles kunnen Maar het zei ook nog dat dat de 8e afstand is van de 8 famkes. Wil zij toch een persoonlijk record had, wat ze in een 14 meter om. meter voorbij. Ja, Woensdag was het nog goed voor 17 meter. Ja, het is een orenwedstrijd. Als je went binnen, dan spring je puur van je eigen succes. Maar nou moet je toch even een beetje oorstinken en metersdel zetten. Fijke, weer een min hoor in. Nee, hè. Fijke, klimmen. Nee, dat shirt onkom, die doet net door die 16 meter lijnen. En want het niet krijgt hier de 15 dat wie echt al te min. Ja, nee, en dit zit best in de lijn hoor, maar ja, weer in de buurt van de 50 zanden. Nee, dit is wel een beetje teleurstellend, een beetje schrijnend ik. Nou ja, hij had een PR-sting van. Ja, jongetje 62, daar looit het net dat op. bedoel ik. Nee, dit gaat een stuk beter, want Michiel die had al 15 meter 6 en 70 steen, dus Ja. daar ben we heel tevreden door. Die had een had goede zijn wedstrijd. werk Het je werk meer dan die. En dit is weer een creëze afstand op zich, maar net zo vier is die 15 meter 76, dus die bloed steen. De Hollandse jongste deelnemster, Ida van Dijk, gaat op jacht naar die Nikita van Dijk staat weer klaar. Zij is de allerjongste van alle deelnemers jaren wie je krijgt. Ja. Ik een licht famke, maar het even gelukt dat er weinig winnen is. Nou, Nikita, dat Precies, moet ja. gelukken en dat doet ze keurig. Ja, Ja, hier al tolven 83 steen. Nou, ik denk net dat er nog wat bij komt, maar die had een keurige wedstrijd gehad, ja? bij de omstandigheden zijn iets pittiger vandaag. Ja, dan kunnen we nu al constateren dat Savisa alle Hollanders op nota centimeters pakt had. En dat Fijke, uw eigen Frieske Fijke, hingebleun is op 1565. En dus de eerste is die geen enkele centimeter te hacket aan de Frieske teamprestatie. nee, Een onvoldoende, die zonder hebben zeggen. die hebben bij de Green Steel te kennen. Ja, Bloedommer in Friesland. Want, Een onvoldoende. ja. Nou ja, Ja, dat eerlijk gebeurt, dat kan gebeuren, maar dit moet natuurlijk net te bot. En aan het terrein maar op, je denkt. ja, strafcorvée inderdaad. Nou ja, Fijke zult er zeker net om dienen, hè. Dat, Nee, en het is, dat, ik bedoel, de scores zat die makken binnen hier. Het is correct al wat oors dan wij in Friesland wend binnen. Hè, binnen de ouderwetse stijgers. Ja, dat, het zit hier op Veengroen. ja, dat hebben we in Friesland eigenlijk haast net meer. Dus het rent ik wat oors on, het is correct wat oors zoals. Je zweven een dikke ordelmeter boven de groen, dat Ja. viel echt vreemd, hè? Dat is wel, ja, het oorzicht is zoals. Paul van Meijeren. Ja, Ja. die had al die 1849 steen en daar komt er nou net omheen, hè? Nee, Maar hij had natuurlijk prima werk leveren voor de Polstakbond Holland. ja, het hele karavaan er op het rail zetten. En die dendert op dit moment richting een mooie victorie. Maar hopelijk kan bij Klarenbeek, Friesen het tij nog keren. die verbetert hem echt net.
maar hier al 15-34 noteert. Nee, voorlopig moeten we toch constateren dat de Hollandse Leppers alle keer een roemen voldoende scoren in deze teamwedstrijd. En dat Friesland, nou, skurt er nog wat zin om. Ja. Dan haal ik een eind achterom. Absoluut. Die zitten ook lekker in de wedstrijd. En dat weer net de verwachting zaten we die Nee, we- hier naar aanleiding van bijvoorbeeld de Nederlandse Philip-manifestatie. Werd eigenlijk alle serieuze medailles in Friesland beloond. Klopt. En toen waren er in de breedte, ik door de Friesen, heel goed liept. Als je nou met het even mooi zitten, dat zit het dan correct net. Dat is wel schande, hè, want dit ziet er technisch prachtig uit. Hilde van der Wij daar neemt hebben we vol helemaal niks op. 30 mei hè, van de Famkes, dus gaat wel degelijk haar bijdrage leveren. Alleen ja, omdat het verschil gewoon groot is, kunnen we gewoon wel minder gebruiken. Zo eerlijk moeten we zijn. Karsten Klarenbeek, 14 meter 78. En ook de derde Terpstra. Ja, dat het dan even op hem moet afhangen. Maar die zit gewoon ook wel lekker in de start. Dus ik denk ook, als ik nog eens even een 16 meter... Bouke de Jong dan bij de senioren. Kan die dan nou in ieder geval eens even wat meters pakken? Hij is de enige. Ja, natuurlijk correct. In ieder geval over de drompel, hè, maar zegt je 24. Ja, Rutger Piersma hier 16 santje, dus die heeft maar santje centimetertjes. Maar daar moet toch echt even wat bij, hè? Ja, Bouke de Jong, persoonlijk record van Jontje 70. Nou, als zult een meter minder wezen, dat zou al geweldig wezen. Ja, het is makkelijker zijn als dingen. nou daar komt Bouke. Nou, weer een mate horen, maar dat Ja, heeft de de schimmer Lieber. correct nodig. Ja. Dat heeft de schimmer Ja. correct nodig. Ja, jongen. Juist. Eindelijk. Hè, hè. Oh, oh. Nou, zou dit dan het start zijn wezen voor die seniorengroep? Want Laten we het hopen. Laten we het hopen. is al de vierde ronde. En daar lezen we toch een stridlengte Ja. achter. Het verschil is nou nog haast 9 meter, maar daar gaat nou een hap van hoor. Ja, Want Bouke de Jong, die slag het erin om een mooi eind verder te komen. 18 meter 30, ja. ja, het begint erop te liedje. Absoluut Bouke. Keurig herstel. Germ Terpstra, Germ Ik lekker, Terpstra. ik lekker. Horen we Friesland die is los. Jawel, Friesland is los. Het wordt het niet. Ja, Het ja, gaat die- lang door, maar er komt een beetje herstel. ja. Ik Germ Terpstra, prachtig jongen. 14,99, ieder is best afstand. En nou Ja, heel maar dat er veel nog zo scheef gaan, maar over de 15 meter. dit weer een stuk beter. Ja, hey, maar ik was in Heides bondscoach. Ja, maar op linkse gratis. Ja, die ligt voor ons hierachter. Hoe? Daar hebben we Talanda van der Wind. Maar ja, die hier ook al 32. Ik denk, nee, die verbetert haar net. Want de senioren, Frederik, als de tweede groep just, ik spreek toch maar even stiekem. Dan heeft Daddy Hollanders met Ryan Baas, Thomas van Midden, Erwin Timmer Arends en Jacco de Groot. Toch net een slecht ploegje, hè? Nee, deksel. Alle keer haast die 21 meter springers. Alle jullie hebben die volgens mij die 21 meter al passeerd binnen. Nou ja, we zijn net bang, maar we vrezen wel een beetje met grote vrezen. Laten we het samenstellen. Nou, laat ik het zo zeggen, het is moeilijk om in die groep een soort winst te halen. Juist, dat zal een poepentoer worden. Laat ze eerst de skeer maar eens behind, hè? Ja, Want de winst moet aanstaan komen uit de breedte van benamen de vrouwen. Maar ook in de junioren, Ja, hebben we junioren. toch in de breedte, denk ik, justjes meer. Hè? Zij had Ja. Ian uit zijn favoriet. Maar Renier Overbeek, de Nederlandse recordhouder. Maar daarachter ja, nee, hebben wij toch goede hebben we junioren. zat draaien van jouw man die daar in mij kennen. Dan moet het dan gebeuren. Deze net Lucas iets van te volle Eyck. risico's. Nou ja, Lucas van die Eyck. hier ook al die 18 34 Oh, 18 steen. Ja, Dus die ken ik zeggen dat hij zijn hoeswerk die had Jood. brengt ik goed, hè, deze Rick Assant. Over de 16 meter. Ja, Belikse Kates. Je Oh, bent verder. je doet die 16,84 zat te zijn. Daar loopt het baltje van Roy Velers. Ja. Germ Terpstra hier is krijgt 15,91, maar dit is een heel eind verder.
En Rick Zand stond op de tweede. En die Rika Zand noteerde al 1581, 1608 en gaat nou richting de Santje Meterhast. Een hege 16. Ja, Nou ook wel waarom Rick naar dat balletje keek. Want er is die 6 centimeter voorbij gesprongen. Sjurs. Ja, toch ook een leuk. 1690 is gewoon de eerste afstand in die jongensgroep. Beste Rick. En hoewel het een teamwedstrijd is, nee, is dat lekker. natuurlijk individueel wel even lekker mijnen als 7 keer van ik ben nou wel de eerste. Zeker weten, ja. Inger Haastra. Ja, giet ik goed, hè. Prima. Ja, Trekje 61 is en is correct. Nou, zit er nog spannen. Misschien nog een paar centimeter en decimeter erbij. Want we hebben het zo nodig. Maar ik denk dat het dan hebben we in de verschillende categorieën nog 2 traaien deelnemers voordat we deze groep naar Fjouwer sprongen optellen kennen. Dan hebben we het over de famkes, over de jongens en over het eerste deel van de senioren. En dan kunnen we even een tussenbalans op meidje en dan kunnen we direct melden wat het huiswerk wordt voor deel 2 van Friesland. Nou, weet je wat ik een cruciale sprong vind als wij nog wat wollen, Frederik? Arend Veenstra straks, hè? Ja. Ja, Dat is een jongen mooi een peer van 820. die ken je niet. En die kreeg nou gewoon de drompel van 3 meter. Hij hoeft geen 8 meter te springen, maar springen is 16 meter. Ja, En dan heeft 3 meter, als hij niet een keer goed maakt. dan springen een Santje. Ja, Dan dan kan kan hij meter in nog zijn langer. eentje het verschil, want het achterstand is 420, Ja. kan er in zijn eentje het hele Precies. verschil omdraaien in de voorsprong. En dat besef ja, moet nou toch wel komen. Ja, nee. Inger Haastra 1341, die had je al Nou, Inger Haanstra bloedt op 1341, hier al 1361. Maar is daarmee wel gewoon keurig tweede in de wedstrijd. Die hebben de famkes, dus die had haar plicht meer als die. Hier misschien nog wel wat verder wel vanzelfs, maar Hier zien we Abma. Douwe Abma. Oh, mooi Douwe, mooi Douwe. Ja, dit wordt een misslag. Verdikke. Jammer Maar oer het bos. Oh, ja, ja. En Jarno Hoekstra, kent Ja. die dan nog wat voor de senioren? Ja, Ja, ik denk hoe die zegt je. Dat is ik net lekker. een soort, maar elke centimeter is het moment in. Precies. Goh, die Douwe. Ja, Abma. Douwe Abma hier 40 steen. Nou, dit wordt... Hier dat die misslag net. Ja, man. Dan springt er Dikke. achter een... Dan hier er een Santje centimeter verder. Ja, heel jammer die misgreep. Maar we naderen hier de Santje meter. Dat wordt bij de jongens ook best knap, hè, wat dat betreft. Ja. Mooie wedstrijd. Mooie twakamp. Nou, Susanne Mulder. Maar die fantastische 1541 van krijgt. Ken ze dat Ja, nog dat een best, keer? hè. Prima wedstrijd. met 15 meter 41 kan zijn Maar verbeterd had verder net, dus de voorsprong verloor het net. nou, wat ze moest doen. Ik ben benieuwd. Nee, douw op maar. Ja, 1693. Ja, prachtig. Safir is er dit seizoen nog net west. Dus die piekt Ja, op het die juiste piekt op het moment goeie moment. voor Friesland. En is zelfs de eerste jongen op dit stuit onder nota van alle jaar. Nou, dan ben je slagen voor je twakamp-examen. Ja, nee, die kunnen we volgende keer weer mooi Die nemen. heeft het begrepen. Die krijgt hem een badskip sturen. En 16 meter 34 noteren wij voor Jarno Hoekstra. Nou ja, toch 25 centimeter. Dan ben ik weer 24 centimeter. En in ieder geval Ja, die jongens die hier er al eerder dan de 2 meter drompel. bij. Want zo wil je het dan net. We hebben om naar Friesland van ik kon de drompel net springen. Dat gaat hij dan in ieder geval wel die in. Dit krijgt ik de jaren, denk ik, van hun conculega's. Ja, en Rutger Piersma, hopelijk doet die straks. We krijgen eerst Wouter van Midden nog. Maar nog hetzelfde bij die senioren. Dan hebben we denk ik nog een aardig klappertje maatje. We krijgen bij de famkes gelukkig nog Hanneke Westert. Noteerde al 1354. Maar ja, zo natuurlijk. Ja, die Hele kan goed- ik 12 meter bij, hè? Ja, zo. En dat verschil is maar 1 meter nieuwtje in die groep. Ja, nee, daarom, dat is... Dus als hij een dikke 14 meter del zet, wat ze ken, Ik moet uit de chances wel komen bieden hier, maar er komt een licht herstel, ons uit de chat. wilst bij de senioren kleest hij het Wouter van Midden. Ja, dat is de koprenner, die hier al een jongetje 28. Ja, bliksemkaters. Daar en zult die dan zit net er heel wel veel lekker in, bij hè? komen. Die zit er wel lekker in, maar zien. Hoe? Geweldig. Ja, Het zit er weer omheen, hè?
soort winst zult in ieder geval net wezen, maar die springt er prima wedstrijd. Petio. Roy Velers op de middelste batta bij de jongens in de gele trui is natuurlijk de heegstplaatste Hollandse jongenslepper. Hoe groot is zijn eergevoel? Wil die nog over het baltje hinnen? Oh ja, jee, ik denk oh het jee. wel. Ik denk het wel en dat doet er echt. Ja. Nou, Jussies verder zat het Jan. hier krijgt nog 1684, maar Ja. ik denk dat nou... Daar gaat de Nou, stap- het zal echt het een centimeter worden. spant erom, als er winst had, Ja. gaat het om Ja, centimetertjes en net om meters. Nee, precies. Maar dat hoop ik wel dat Hanneke Wester dat doet. Die komt nou. Nou, één keer. Hanneke Wester, let zien was kist. En dit is volle beter. Valt een beetje achterover, jammer genoeg. Het jouwt wordt ik gedreven niet om bij Hanneke. Dan Petio, ze wil er echt uit persen wat erin zit, maar dan Ze pakt Ja. dan wat winst. de laatste indruk, die wordt meten. Shit, denk ik nou. En dat scheelt een stuk maar met die skonkenlijn, ja. Oi, oi, oi. Ik denk dat ze net zien steende dat misschien Ja, ook ze nog pakt een hele hem. meter haast. Het is een liedje 14 meter, denk ik. Dus ze pakt een liedje heel meterke. 19 meter 34. Wilst op die vierste batten toch Wouter van Midden nog een 6 centimeter erbij sprokkelt. 1934. Ik plas je, hè. Dat is op dit stuit de vierste afstand. Ja. En dan is het laatste woord in die groep de eerste deel van de senioren on Rutger Piersma. Ja, een belangrijke Frederik, hè. Zat ook een sprong belangrijk is, maar met name die Arend Veenstra, maar die pakken we direct op. Eerst gaan we naar Rutgers, hè, want Hanneke Wester noteerde trekje 94 en pakt dus toch nog 40 centimeter waarom. ja, En de Famkesgroep verliest mij minimaal verschil van 29 centimeter en dat is nog te oertje. ja, precies. Daar zult net onlezen. Bij de jongens is het verschil 2,78 meter. Maar daar kan Arend Veenstra nou nog wat aan doen. Dadelijk. Maar eerst Rutger Piersma, want die groep die staat meer dan 100 meter achter voorlopig. Dat zal Rutger net alleen nog goed maatje. Maar ze krijgt 16,84. Kan daar nog een meter bij, Rutger? Kan daar nog wat Is bij, beter, jongen? dit is beter. Nee, het is rotte, het is billig. Het is wel over de centimeter, Ja, maar het gaat maar om decimetertjes. ja. En we gaan meters nodig. Maar ging nu in ieder geval Maar goed, beste meisken. Arend Veenstra. Op dit moment dus de drompel van 13 meter. Dat het er nou achter zijn namen staan. Ja. PR 827. Dat verschil is te groot. Daar moet dus wat gebeuren. Die moet echt een, nou, 15, 16 het lauwst centimetersprong maatje. Dan pakken we in één keer meters weer om. In deze ronde. En dat is nou, jongen, de achterstand die was Friesen hè, cruciaal. Ja, want Roy Velers sprong exact hetzelfde als die vorige sprong, 1684. Ja, Dus pakte geen winst. Nou, Arend Veenstra in zijn gewone Goeie klofje, horen. want zijn Friese truien die binnen alle keer in de wask. En ja. een paar centimeter toch nog een droegsprong, maar Nou ja, hij hij kan giet- onmogelijk tevreden wezen over. Hij gaat door de 15 meter, dus dan pakt hij in ieder geval 2 metertjes. Ja. Nou ja, het is te min. Op dit stuit we hier op volle meer hoopt. Maar ja, in elk goed. geval een afstand op Het is in papier. ieder geval afstand. Het is in ieder geval verder aan de drompel. En zo waren enige opluchting bij, ja, bij Arend. Die denkt van blikse kaartjes. Dit zou me dan niet gebeuren. Maar dit is nog wel een gunstige ontwikkeling dus, want Rutger Piersma noteert centimeter 14. Tje, dat is ik weer winst. En wat doet Arend Veenstra? Arend Veenstra, je bent nog aan het meten. Ja, want we zijn natuurlijk benieuwd. Dan hebben Want dan hebben we een exacte tussenstand, namelijk Jelbe de wedstrijd. exact Jelwijs. Nou. Even zien. 15 meter en 12 centimeter voor Arend Veenstra. En dan maakt hij die achterstand gelukkig nog een stuk lietser. Ja, Want konden we niet schrik nog melden dat het verschil 15 meter weer tussen Holland en Friesland. Nou is het weer omgebracht naar 100 meter 61. 100 meter 61 met groep 2, goed meisje. Wollen ze de 2 kan binnen. ja.
Dus 7 meter 61. Ze is nooit, Frederik, maar het wordt een lastige opgave. Maar aan de bak. Wij denken dat de vrouwen en de junioren dat wel moeten. Oh, ja, inderdaad. En laten we hopen dat die de... Oeh, daar komt Rian Baas. Daar komt Rian Baas direct, maar die gaat toch een eind uit koers. Maar weet wel mooi met het stokje stemmen van de ondertreden-pogingen. Ja, en pak gewoon toch meters. Ja, inderdaad. Ik weet wel hoe die 16 meter lijnen. Hè? We vergeten het haast, maar hij is de regerend Nederlands kampioen. En zelfs 2 keer op Riegen, Rian Baas. Dus dat is net zomaar een koekenbakker, hè? Het hing al tijd in de rug, maar ondanks in zijn eigen linksstoten kwam hij opeens voorbij die. Nee, het wordt een lastige opgave, maar goed. Dan begin ik nooit van tevoren te zijn dat het makkelijk wordt zo. Wat dat betreft. De ruststand, zoals je ze kennen, is zo'n meter 61 achter. Dat is absoluut nog goed te maken. Voor de tolenvleppers en liepsters die in de tweede groepen in actie komen. Harmen Timmerarens, hier punt bij de junioren. En pakt daar ik direct meters, neem ik om, want de junioren aan een drompel van 15 meter. Ja. Nou, daar is er een rommel heen, hè? Voor Rian Baas, bij de senioren noteren we 16,95, dus weer krap om een meter had er te pakken. Ik krijg meteen wat te drinken, dus dat doet ze goed. Deze Julia van Eyck. Wilst Julia van Eyck bij de vrouwje 10 meter alve noteerde en daar leidt de drompel op 12, dus die had geen meest. Pakken we winst voorbij de 15 meter. Bij de senioren dus 16, dat wisten we al. En Harmen Timmerarens bij de junioren noteert 16,29. Dus die pakt ik alweer een dikke meter. Ja, Die is gepromoveerd vanuit de tweede klas naar de eerste Ja. klas. Ik ken Femke nog niet heel goed, ik weet zeker wie het is. Ik heb haar afstanden gezien. Maar ik heb er nog niet veel zien springen, omdat zij vanuit de tweede klas in één keer heel goed is beginnen te gaan springen. En dus, voor deze liepers is dus zijn eerste ronde vooral weer even oud-taasten natuurlijk. en ook daar Net te volle risico nemen. Even zijn met de polstek stemmen, zeker voor de Friesen. Wij kennen deze omstandigheden hier net. Even. En dan hopelijk in die orde rond. Femke Brouwer, zullen we hier, Femke Brouwer had een PR van over de 15 meter. Maar goed, Femke kwam wel tot 15 meter. Wat kan ze hier del zetten? Friesland natuurlijk wat informatie Nee, gekregen. zakken wat naar onderen. En dan heb je geen tijd met de klem. Nou, dan krijgen we Isbrand Galema op achtergrond. In de topklasse. En die helft krijgt het tegen de punt net. Nee, Ja, Isbrand, eerst even een afstand, jong. ja. Wij je kan altijd nog wel. En op de middelste batten bij de junioren staat klaar Riemer Dirk Krol. Ik een jongen met een PR van 78. Die zou je wel wat zien laten kennen, Matten. Riemer Dirk Krol, sterke jongen, had de pols nou nog te dichtbij. Begint beskieden, maar begint wel met meters. Dat weet hij dan. Maar in ieder geval Had nog 3 sprongen en zo Ja. om die ideale sprong eruit te vissen. Ja, Femke Brouwer, op meter 82, is nog goed met de Red Bull. Dat betekent dat we op dit stuit de achterstand weer een beetje oprun is naar 9,85 meter. We moeten het wel natuurlijk met de liepers en liepsters die er wel binnen. Maar als er nog is dat de NFM winnares, maar dit van der Wal weer, de NFM winnaar, naar Bruinsma weer. En die hier gewoon net binnen. Ja, Ja, adel verplicht ik enigszins, jongens. Ik vind dat toch een aandachtspuntje. Het is een individuele sport. Je kan meestal net hierheen slepen en verplicht weer letten. Maar om nog thuis te bloeien, tuurlijk. Iedereen moet eens even op vakantie, iedereen moet er eens even uit. Meesten kennen overigens ik ziek wijzen. Ik weet de reden dus net, dus we houden een slag om heren. Maar als de reden is, we nemen even een snipperdaai op. Dan zeg ik, jongens, dat is vrij egoïstisch. En ja, je kent de ploeg net zomaar in de steek laten. Je heb ik al hier een hoop aan het werpen te danken. En dan moet je hier dus ik acte de presence aan. Is mijn persoonlijke opvatting. Net als dat is iets Frederik, maar nou ja, als je een wedstrijd serieus neemt, Ja. dan ben je erbij. nou ja, Want hij staat gewoon op een kalender, het hele jaar al. precies. 4 van tevoren bekend en dan is het maar krijg wel lezen op prioriteit. Ja, en we hebben zo. Ja,
hartstikke wel nodig. Laura Maaien namens Holland. En die gaat wel over het lijntje heen. Hè? Ja. Dus die snipt je toch weer decimeters van de vrouwensgroep, denk ik. Ja, Die drompel leidt er op 30 meter en daar Precies. kan ze oer heen. Hè? nee, het trampel uit op Nou. 12. Als je gaat door de Hier, trekjes. Hier is Thomas even. van Midden. Jongens. Thomas van Midden, Oh. hoppakee! Oh, Die oh, oh, waait wat tot komt even naar de 20 meter, denk ik. Poeh. Nou, ik denk, Zullen we dit de eerste 20 meter worden kennen? ik denk een hele hege 20 meter zelfs. Jongen. Wat een sprong. Ja, respect. Dat Ja. kan wel in de maar zeggen. Allerverschorendste 4. En Wat streep kwam deze die man lekker het uit de voort. stok. Guus Hoogland. Bij de junioren namens Holland. Zijn PR is 21 meter 30. Nou, ik zei net dat het 21 meter is. Het is een De eerste afstand in bloedlijn. Friesland is 2099. Eerst Guus Hoogland namens de junioren. En die waait ik oer het baltje heen. Dat is oer de Santje meter. Dus die docht hele goede zaken in de juniorengroep. Maar wat wordt het voor Thomas van Midden? 2066. Ja, Ja, Drexel. dat is Dat is serieus afstand. van een hè? twakamp net zo raar. Hè? Ik bedoel, jongen, dan kan je gewoon Nederlands kampioen worden. Nou, Daar hier op 1 centimeter nooit. De NWM maar won volgens mij. Oh, maar dat is wat te nemen. en dan is het verschil weer oer de 50 meter in Ja, een. ja, dit rent even op. Nou. We krijgen nog steeds les. Ze willen hier als commentator zeker wat chauvinistisch. Dat zet de grootste winst door de Hollanders ooit behaald. Nou, zover is het net jongens. Maar Ik ben er net klaar gelukkig. dat schijnt iets van 16 meter nou wat te wijzen. Nou ja, was het zo. We zijn... 18. Oh, Dat 18. is weer een klein alleen. 18. Ja, oké. Ja, bliksem. Ja, Boukje de Boer. doet net raar. Die doet prima, hè? Die doet Mooi, prima over Boukje. de 30 meter. Keurig. Die begint in elk geval met winstcentimeters. Ze kunnen zeker een goede sprong neerzetten. Alleen lukt dat ook op een schans die je eigenlijk niet gewend bent. Jan Teerde Nauta bij de senioren. En dan hebben we vaak weer over een stukje ervaring. Guus Hoogland bij de junioren noteerde 1663. En die liet het verschil dus mooi oprunnen. Naar meer dan 16 meter dus al. Jan Terenauta gaat nou wat te vlug oer. Gaat wel richting de Santje meter, denk ik. Nou, dat is gewoon een keurig netjes begin. Zou je een twakamp in je benieuwd maaien. Ik wil even niet bij de kieskamp horen, nee hoor. Maar hij Ja. weet in ieder geval even snel. Jan Teren die begint keurig. Voorbij die 16 meter te gaan. En dan toch daar nog even iets bij te pakken. Boukje de Boer, 13 meter 17. Blijft dan mooi in de buurt van Laura Maaien. Vroeger was het dan ook zo weer, als we zelf sprongen, dan moest 30 meter Santje weer het verbouwtje de Boer. Daarmee steeds ze voorlopig tweede in die damesgroep, want Laura Maaien sprong 30 18. Nou, dat onderin, maar komen we nog net zo vol. 1658 voor Jan Terenauta. 1658 kunnen we noteren als eerste afstand voor Jan Terenauta. Nou, dat is in elk geval een om voor te streepje. Ja, En met hij hem had nou erbij. in elk geval een indicatie waar die pols ongeveer staan kan. Die kan beter, maar dat past Op de middelste batten staat Claire namens Friesland Minne Smit. Ja. Ik wil een beetje wisselvallig, maar ken altijd de vorm van de dooi het. Ik een hele mooie sprong maatje. Absoluut. Het wordt sowieso een prima seizoen. Ik heb al 12 dooi-oorwinningen, dus wat dat betreft, Ja, kan wel roem worden 18 meter. ja, is hij goed bezig dit hier. En die gaat nou dus te wetter Ja. in zijn eerste sprong. En dat betekent dat we daar toch echt alweer in de wachtkamer zitten voorlopig. Ja, Ja, had vaak een dribbel in een loop. En ja, als er dan met Sjenwien springen mat, dat is lastig. dat krijgt net broeken. Nee, Ooit Nederlandse dameskampioenen in Jaarsveld. Ja, dan staan er 2 Hollanders klaar. Maar het seizoen voordat Beginnen hier. eerst Fabienne Overbeek. En ik krijg even een beste poestermien. Die pakt ik de vlaag mee. En de stak misschien wat de 4 zetten, hoe dan ik. Wiels- Ze begint mooi wie het sprong.
Erwin Timmerarens. Ja, ik zijn jongeman met een PR van 21,5 meter. Ja, We kijken dus dan maar naar het middelste parcours waar Hidde van Dam staat. Vorig jaar tweede bij het NK. 21 meter 27. De beste seizoensprestatie volgens mij dit hier van die Erwin Timmerarens. Op 4 augustus. Ja. Van Zijn de PR lijkt nog wedstrijd. verder zelfs. Te redden mooi waard. Oeh, zo. Oeh, nee, ik krijg net. Maar je show en alles. Hij houdt maar 1 keer joch terug in Ja. en dan is het een bloed voort. Nou, dan krijgen we nou zo stadig gewoon echt bij de vrouwen de troeven die het dan doen van Ja. Friesland. Dan hebben we het over een Sigrid Bokma, de regerend Nederlands kampioen met die prachtige sprong van Santje 08. Ja, en fysiek ik sterk, hè? Ik Ja. bedoel, maar de hudde wiezen nou en dan. Kon dat ik wel eens een voordeel wezen? En Tessa Kramer natuurlijk, de regerend Frieske kampioen bij de vrouwen. Die het Precies. PR echt al opgericht had naar 16,69. Nou, als ze daar in de buurt komen kennen, Joert, Ja. dan maakt die het eigenlijk een beetje draaien. Stel dat die vrouw alleen maar als je Biden dus een 21 meter springen. Hè? Maar dus dat functioneel. Nee, ik nog, ja, misschien ben ik nog heel positief. Ja, ja. Laten we met 3 te beginnen. Maar dat ken ze. Dan doen we denk ik hele goede zaken. Want Dus, ja, het verschil is alweer 14,96 voorlopig in de tussenstand. Dus er moet wat gebeuren. Ja. Orne Galem is natuurlijk ook een jongen mijn persoonlijk record van oer de 21 meter. Maar dat stamt alweer van een PR Liem. Ja, Zijn PR leerde hij destijds in Burgum, waar de Nederlands kampioen mee toen. precies. Als enige Fries in de finale met 4 Hollanders. Maar hij pakte hem al toen. Precies. Maar eerst zoeken we naar Hidde van Dam. Namens de Hollanders. Ja. Ja, die netjes. pakt echt Oh, Bastien. Die pakt heel je netjes. 4 bij de eerste sprong daar bij de junioren. Ja, dat komt heel makkelijk. Maar ja, een hele lange stok, hè? Jongen, jongen. Ik denk de maximale lengtesambitie. Dat is 3,24 meter. Sigrid Bokma. Ken die voor wat sneller. Sigrid Bokma. Ja, doe Ja, maar. ik zeg- oh, wat- Loopt hem scheef. Met alle kanten nemen jongen van de stok. En Maar dan, goed. dan hebben we het over die acrobatiek. Ja. Een Hollander die draait eromheen en gaat er rechtdoor. Precies. En een Fries gaat brik. En met het vege lijf te redden, maar dan is het dan ook alles maar zijn. Maar goed. Dat scheelt oudroeg in en omklaaien, Ja, maar en dat is wel lekker. daar is het wel mee zijn verder. Een flinke afstand. En bij de senioren gaan we kijken naar Orne Galema. Met een zo'n record van 21,40. Dit seizoen al kwam hij al tot de 20 meter 94. Nou, dan is dat balletje van Thomas van Midden. 2066 is dan een mooi lichtpunt. Oh, Ja. allemaal. Ja, daar hoop je toch dat die jongens wel een goede vorm heeft. In ieder geval een beetje in sporen bloeien kan. Hij zal een oren op springen wel als doet het iets. Ja, begint maar een degelijk oude stand. En dat doet hij nou al. Keurig. Want nou Als eerste begint er sprong. mij een roeme centimeter. In ieder geval dan dat straks Dat weer toegenomen west voor de winst. Ja, is die in ieder geval Daar oud is dat hij op van papier al. nou. Nee, ik kon niet deze laatste zweepslag mee maken, zo snel ging het. Ja, wie de andere wedstrijd een beetje licht blesseerd door een hamstring. Hier heeft wat last van. Ja, Dat had natuurlijk direct invloed, vooral op een loop. Maar ik met het klimmen Voor de Galema zet in ieder geval eerst hier. wil Sigrid Bokma geen afstand noteert. Zij beloont het boetende sector. Had gelukkig nog 3 sprong te goede. 52. Meter 80 konden we noteren voor Hidde van Dam bij de junioren. En dat is dus 4 bij de eerste sprong daar. Ja. Voorlopig. nou ja, Rutger Haastra moet dat op zich ik kennen. Ja. En het zou lekker wijzen. Had iemand die in dat spoor bloed. Had de vorm met te pakken. Kom bij de NWM met roemoer een jongetje met Sjors. Ah, Ja. Oeh, ik wel heb nog heel een einde briek, ja, koers. Maar, Ah, keurig. keurig. Ja, Liekt het mij daar. Altijd maar binnen de sector is. ja, ik denk hetzelfde als jij, maar volgens mij wel. Want springt daar net Sanno en dat is zowat. Zonder zonder dat dit er boeten is. Ja, nee, hij hoopt om die reden ik even wat iemand klimt, dacht ik. Eerst heb je Demi Demi Groothedde, die Groothedde. dacht ik een beste Zo. sprong eruit bij persje. Poep, poep, poep. Pak ex Sabisan een dikke meter geweest. Ja, Wie de vrouwje. Al wil ik om de dames allemaal te prikkelen. Wilst Arne Galema, die kunnen we nog noteren voor centimeter 52.
Dus die pakt de eerste Friese seniorenmeters. Afstand meer. Maar ja, we komen natuurlijk nog bij de nummers 1. En de Rutger Haanstra komt nog verder, want die komt tot Santje 86. En dat is zelfs de vierste sprong helemaal bij de junioren. Nou, toch een heel aardig begin van Rutger. Nee, absoluut. Natuurlijk zei hij rijden hier Overbeek, maar wij hebben natuurlijk naar Wisse Broekstra. Dit van de weekend toch ik even hem zelf goed Elliot. Hier hebben we Jacco de de Groot. Groot, de Hollandse kopman, de man van het Nederlands record. Begint natuurlijk behouden, maar vol mij een keurige sprong van ruime 8 meter. Maar van hem weten we dat hij er in de komende 3 sprong nog wel een paar meter gespeeld hebt. Ja. Begint ik helemaal op safe. Zie je dan bij hem dat ik de ervaring dat wel doet. Hè? Gewoon van, ik zet eerst een lekker afstanddeel. Van 18 heel. Ja, 22 meter 21 staat er achter zijn namen. Jacco de Groot. En dan zien we op de middelste batten bij Reinier Overbeek. De kopman van de Hollandse junioren. Hij had als junior een persoonlijk record van 21 meter 38. Dat is eigenlijk het Nederlandse record. Ja, en Nog wel. En hij mag na dit seizoen, Frederik, nog 2 hier bij de junioren hebben. Hè? Dus Maar heel wij erg gaan jong. wissen en die mij nog 4 ja, uur in de dat is junior. weer. Dus, En die had het jongensrecord van hem afgesnoept. Ja. Die 2022. die man zal hem elkaar een hele vierde op carrière Chimbelo komen. En dat Ik is denk prachtig. dat het nieuwe duel Helmholt, ja, de Groot wordt nou Overbeek Broekstra. Ja. Kan hij voort een vierde sprong del zetten? Nee, dat... Nou, begint rustig. Had de tijd ik nog wel. Maar dat er één is die met gemak 90 meter springen kan, dan is het wel Reinier Overbeek. Zij voert de lijst aan. Ja, wat kent Tessa Kramer? Kennen die Friese vrouwen dan nou ook eens een keer een tikje uitdelen? De beste loop van het hele peloton. Gaat te vlug hoor, maar zet toch Ja, een dikke 4 meter del. En dat betekent een gewoon raket naar de andere kant. dat zij, denk Tessa die ik, snapt het, eerste afstand en dan maar verder pielen. eerst de leiding toch gewoon oorneemt van Demi Grootherde. Die naam krijgt tredje 89 mei. Ik denk dat dit richting de 4 meter haast gaat. En de Reinier Overbeek komt tot 16 meter 62. 1662, de eerste sprong voor Overbeek. Dus Zal waarschijnlijk voor de statistieken wijzen, want die gaat daar aan dik omheen. Ja, waarschijnlijk wel. Maar wat is het antwoord straks van Wisse Broekstra? Wils we eerst zeggen dat de Friese kopman Sietse Bokma. Ja, we hopen dat ziet ze. Ik wat moois doet. Ken die? Nee. Nee. Het is toch echt een 4. Ja, nou die is haast. Lang net. Nee, helpt hem lang net. Dus dat moet echt, dat moet oors. Dat is net zo diep. Nee, ik hoop met de polster zetten wordt dat het er wel een zienlijk dieper is. Want anders is het moeilijk te hebben. Het maakt van de schoon toch wel gauw een meter of 12 wijs om die sprongen op te vangen. Ja. Maar hij ziet nou tussen de pompenbladen niet al wijs. Nee, geen gekke dingen wel, want we moeten geen ongelopen. Wat kan Wisse Broekstra op de middelste batten? Kan die voort dadelijk hier een visitatie aan of bewaart er dat voor een letterensprong? heel dicht bij elkaar. Hopelijk Heel Het is natuurlijk wel explosief. lekker dat Overbeek Reinier net met 10 een 20 meter del zetten. Want ik een jongetje, hè, dan kan je even... Nou, gaat wat vlot door, maar het noteert in elk geval een afstand en komt in de buurt van dat baltje. Ja. Dus dit zal richting de centimeter gaan. Nou, dat is een aardig begin, hè. Daar doe je in elk geval mee. Ja. de verste afstand 13 meter 94. Ik mis nog de afstand van Jacco de Groot, Frederik. Die zie ik even die op, dat weer 18 meter 41. 1841. En dat betekent dat het verschil op ran is naar centimeter 36 voorlopig. Ja, 17 meter, Dan hebben we zo goed als dan hebben we de hele eerste ronde Hano. 14 meter of zo. Nog 3 ronden te gaan voor de vrouwen, de junioren en de topklassers. Om te beschikken het god van Santje Savolle nog in te helden. ik heb me vergissen, Frederik, maar dat is toch goed oud Aard de Wit die daar de polstak zet voor Rian Baas. Of Nee. zeg ik dat verkeerd? Ja, dat is de man van Eyck.
Onze veteraan van Hollanders. God, ik ken even net op zijn naam komen. Hey, Hans van Eyck. Nee, Nee? de oudste lepper. De veteranenrecord had er. Ja, hoe het is maat. Ja, ik weet wat je bedoelt. Maar, Kom eraan, Belop. Kom er nog maar even op. Op dit moment in de wedstrijd. We kunnen nog verder. Rian Baas, de regerend Nederlands kampioen. Rian Baas. Maar nu even niet. Oeh, die springt ik mij de Toskens in de stort, Ja. zetten ze in. Nou. Julia van Eyck. Julia. Ja, die docht hier echt goede zaken, hè? Dat kan je voorstellen. Hallo. Ik denk dat hij richting die tredje 94 van Tessenkraan en misschien wel er hoe heen gaat. Ja. Dat is een heel netjes antwoord van haar. Ja, die maakt kwanheid, zei ze. Zie je, die jongen die krijgt er op een scan. Oké. Nee, net kwanheid. Bonusvader, mag ik zeggen. Ja. Ja, en we hebben weer beeld en ik zie Wim, tot mijn vreugde, dat de Friese dames voorstaan. Met 4 centimeter. Nou net meer, denk ik. Zeker, dit gaat de goede kant op. Nou, net meer, want Julia van Eyck had er, krijgt even on. Ja. Het verschil is nog wel 15 meter 22 in het voordeel van Holland. Nou, Friese, dat kan wel helemaal minder worden. Niet natuurlijk. Nee, dat zou ook kunnen. Ja, Goede insprong. Harmen Timmerarens. Harmen Timmerarens. Ah, Ja, lekker, hè? ja, die Pop, zet pop, pop. er even wat recht. Die gaat richting Balsje. Dat Balsje van Santje 86 voor het Graanstra. Leuk dat het op zo'n moment ook uitkomt. Hè. En die maakt er een klapper. Kamnies krijgt dat 60 zonen, het 29. En die pakt er een dikke oorlmeter bij. Het is goed in het Hollandse kamp. Zeker na de De Hollanders zijn op dreef, kunnen we constateren. Ja, absoluut. Ze zijn los, ze zijn ontketend. Ze zijn sterk in de breedte. En En daar ja, draait het Joet om. het is heel lastig om ergens het verschil te maken. Zit eigenlijk net een zwakke plek in. Nee, op het stuit is het inderdaad een collectief sterk geheel. Ja. Een goed team. Absoluut. Nou, jullie van Eyck tredje 96. Daarmee is ze 2 centimeter voorbij Tessa Kramer. Ja, En neemt dan de leiding over individueel in ieder geval in die vrouwelijksgroep. En dan doe je het sowieso goed. ja je hebt er weer even 1 meter 96 bij de groepsmeters, zullen we maar zeggen. Bij totaal. 7,2 meter. Ja, Wat ken Isbrand Galama bij de topklassers? ze krijgt de wetter, dus de drompel van 16 meter. Ja, dan zal je even in een keer een paar meter goed maatje, dat het er even in zit. Ik vrees dat we constateren moeten dat Arne Galama die Santje 52, de nummer 8 is, de beste Fries is. Dat er zo'n Hollanders boven hem zitten. Ja, nee, dat... Daar laten we het voorlopig echt lezen, hè, de seniorengroep. Ja. Oh, Ja, er is op dit stuit bij de senioren eigenlijk nog geen positieve uitzondering. Maar de goed, senioren zelf gaan op dit start 12 meter achter staan. ja, dat is fiesta volle. Dat is haast alles van die 15. Maar goed, dit ziet er goed uit. Dit ziet er goed uit. Galama, die gaat volle Ja, beter. dat is het betere werk. Ja. Nou, Die pakt in ieder geval echt meters. is Ze krijgt dit de dan het drempel van 16. startteken voor de seniorengroep? Want daar moet het echt behind worden, die achterstaan. gaan hier een 12 meter neerzetten. Dus ook daar pakt Femke weer even iets. Maar door de sprong van En dan Riemer de Krol. In de junioren, Riemer Ja, de Krol. tje. Kan hem recht houden. Nee, dat lukt hem net. Ah, wat schande. En dan is het, vrees ik, boetende sector. Maar is ook Want hij sprong op dat lijntje. Het is krijgt wel of krijgt net de boet. vandaag willen we dat liever niet. Maar willen we gewoon een lekkere verre rechte sprong voor Riemer de Krol. Helaas is het scorebord hier even buiten werking. Ja, maar gelukkig heb ik nog een laptop. Precies. Nog. Want ik dacht dat Isbrand heel heeg in de 18 of een lietse jongetje. Nee. 9 meter 22 Ja. van Isbrand Galama. En dat Ja. is gewoon de tredde afstand van de dij Ja, voorlopig. dat begint er echt op te liedjen. Nou, Isbrand Galama had de Friese senioren de wijwiest. Ja. Deze komt maar weer, jongens. Kom maar achter me, jongen. Die komt zo wel De weer. eerste 9 meter notering van Friesland is een feit. Onze springers Laura Maier, En laten we hopen dat er nog wat bij komt. Thomas van Midden en Riemer de Krol is inderdaad buiten
Ja, Harmen Timmer Arendsnees krijgt Santje 58 gewoon hè, bij de junioren. Met 13 meter 18, maar we weten dat ze natuurlijk veel verder kan. Ook tijdens de NWM in het heidenskip werd dat natuurlijk zichtbaar wat Laura Maaien allemaal kan. Dus ja, die komt straks. Ja, Femke Brouwer bij de vrouwen noteerde 12,51. Dat is dus toch een heel meterlijke winst. Ja. Maar daar kennen we wat bij. Wat kan Laura Maaien namens de PB Holland? Noteerde Nies correct, tredje 18. Omdat hij al zo ver afstand heeft staan. Maar die uitdaging gaat die graag aan hoor. En Laura Maaien die kan echt nog wel verder. Net kwam ze niet heel lekker. Het is leeg in de Ken er nog stok, wat maar bij? Nou, ja, zeker. zeker. Ik ken er wat bij. de meeste. Ja. Thomas Dit van gaat weer Midden. best, hè? Dit gaat Thomas weer best. van Midden, ken je nou verder dan? Jongen. Hij noteerde al 2066. Maar dat is verder, denk ik. Ja. Maar ja, het ziet eruit als een paar centimeter verder. Wilst bij de junioren Guus Hoogland. Exien meterkes noteert al hier hij niet correct al 1663. Dat weet ik net of dat verder is. Maar Thomas van Midden bij de senioren die liet zien wat er hier mogelijk is. Namelijk hele hege 20 meters. Ja, dat ziet er toch heel indrukwekkend uit, Frederik, hè? Zo'n Thomas is van dat Midden. makkelijk, hè? Ja, dat is. Die leert Ja, licht, genot hè? om nooit te zien. Dit ooit zijn eigen baltje heen, hè, figuurlijk sprutsen. Wat Tot 2066, komt er jongens, op jongens. het scorebord? De bus daar onder die mooie boom, lekker in de schaduw. Daar is van alles en nog wat te krijgen. We wachten nog even op het digitale rekkenwerk. Sint-Wurg is alles digitaal. Ze hebben vast wat. Maar ik zei binnen hier afhankelijk van internetverbindingen. Er zit op het moment wat vertraging op. Wilst Laura Maaien bij de vrouwen gewoon tredje 69 noteerde en daarmee gewoon de fieste is van alle jaar? Nee. Nee, dat is Tessa Kramer, toch? Nee, Met ja, tredje sorry. 94. Maar Ja. wel vierde afstand. Nee, absoluut. De vleent hier een jarenbare hoor. Wat is dat? De vleent hier een jarenbare hoor. Ja, dat ken ik goed denken wijs. Hebben we wat mist? Ik weet in elk geval dat. Het is ook wel bekend dat naar Brons misschien vrouw in verwachting is. Oké. Ah, dat is jammer. dit is schande Dat is voor echt Boukje. jammer. Boukje de Boer. Ja, 20 meter 78 Zo. noteerde Thomas van Midden. Dus hij verbetert hem zelfs nog. Ja, Riemen de Krol spietige genoeg in die boetende sector. Geen centimeters winst. Naar de overkant. Om maar even een afstand weer te zetten. En dan ben we jelwijs de tweede ronde in deze groepen. En maar we constateren dat het verschil nog altijd meer dan 15 meter 30 is. 15 om correct te wijzen. ja, bij de junioren en de Minnes Smit. Ze krijgt een wiertsprong, drompelafstand van 15 meter. Kan ik in een keer een peer meter weer pakken? Ja, die groep maar het eigenlijk wel doen. Ja, daarom. Dan moet wel wat gebeuren. Jan Teer de Nauta. Ken die nou hoe de centimeter Dat zit er zelfs ik hoe de goed uit. 18 meter. Ah, hij gaat jammerlijk scheef. Te wetter zelfs. Die houdt de spanning er nog even in. Zit wel 3 in. Ik geloof wel dat dat straks in de tweede of vierde poging nog goed komt. Git, maar Jan Teerde, dus daar geloven we positief. En dan Minnesmit. Dan ben we toch benijd. Ook hij zit te water. Straks nog net iets te ver. Had ook wat met een aanloop. Minnesmit. In elk geval hoe dit de punt. Ja. Ja, dit ligt het erop. Dit is de Dit- Minnesmit. Hij gaat wel 4 uit koers. Ja, maar toch 4, hè? Prachtig, Minne. Dit maakt hopelijk binnen de sector werden, want anders is het wel heel sneu. Want dit gaat richting die dikke centimeter, Ja, hè? zeker. En dan pakt hij toch een peer meter in één keer. Dus ja, gaat zijn knaap terug. Dan gaat er dik en dik over de 18 meter. Dit is goed voor het zelfvertrouwen van Minnesmit. Ja. Weet nog met de stok steen met. Het straks nog wat pogingen. Dus wie weet wat er al nog mogelijk is. Het is een tijdbaan geweest, maar dan praten we 20 jaar. Ja, Dit dit is ligt lekker. een beter van Minnesmit. Meneer die altijd En even nou dat nog gebaar rug. van Dat kent we helemaal willen niet. los. De wedstrijd in begon. Het volgt ver springen, maar ik vind het heel leuk dat
Minne Smit. Wat komt centimeter 66 van Ja. Minne Smit. Daarmee klimt hij in die juniorengroep naar het derde plak. Maar volle belangrijker, hij pakt dure meters van Friesland. Ja, 2,66 meter, alleen nog even. Ja hoor, 17 meter 66. Dat wordt goed presteerd. Prima. Kopstok staat bij de senior klaar voor en in Timraden. Fabienne Overbeek. Ze krijgt een Ja, weersprong. ja, dus ja. in deze, dat voor Holland, hele goede zaak aan deze dame. Ja, Dus krijgt die drompel van 12 meter. En ja, die maakt het er nou ik. En, nou, daar komt een meter bij, denk ik. ja. Team Holland presteert prima in de breedte. Pakken alle keer hun metertjes, decimetertjes mee. Ja, En bij Friesland hebben we toch een paar categorieën die onder de maat blijven. En dat verklaart voor een groot part het verschil van 12 meter 21 op dit stuit in het voordeel van de Hollanders. een man die ik nog een hele hoop meters pakken kan bij de Hollanders is Erwin Timmerarend. Ze krijgt kopje onder. Dus de drompel van 16 meter. Met deze man kan ik 20 meter of meer springen. Nou, dat doet er nou net. Wow, de 16 meter. Dus hij pakt vol decimeters. Ja, over de zandje. Of zandje zelfs. Gaat richting 18 denk ik zelfs. Nou, nee. Nee, dat is te optimistisch. Nou, net een sprong. Hij pakt met wel wij- winst die nou. Ja, hij pakt wel de winst. Maar net een sprong waar wij nog heel benauwd van worden op zich. Fabienne Overbeek zet de eerste 4 meter. En wij hebben natuurlijk straks nog als laatste weer Sietse Bokma. Die dus ik begon met een drompelafstand van 16 meter. En ik van Sietse bijvoorbeeld weet wel dat hij volle meer kan. Hetzelfde geldt van Sigrid Bokma. Die ze krijgt ik de drompelafstand kreeg. Want zij ging Sabrik dat ze buiten de sector bedarren. Ja, en ze had jongen dat Fabian Overbeek, de kop van de vrouw hier, van de Hollanders, krijgt 14 meter zo noteerde. Ja, blikse katers. Net zies. Hidde van Dam. Ze trekt weer goed uit, hè? Ze krijgt 16 meter 80 en nou. Sjors. Oh, jongens. Een klapper! Ja. Hij hier al zo'n 80 niet krijgt, maar daar komt een best een bij. Dit is hoe 8 meter. Ja. Het gaat Of prachtig dit met Hidde zelfs van Dam. richting de nieuwtje dan. Nou, zijn PR is 8,94 en Nou, Sigrid Ja. Bokma namens Friesland bij de vrouwen. Sigrid Bokma, mooi herstel, hè? zeker. Mooi herstel. Oh, Prima, Sigrid. dit is een nieuwe eerste afstand bij de vrouwen. Ja. Roem over de 14 meter. En zo kennen we Sigrid Bokma weer om. En ze hebben in ieder geval Frederik trakteerd, maar prachtige vierlip Ja. sprongen. Hè? Ik bedoel, Dit weer aardig beter. zo! Hidde van Dam. 19 meter 14 voor Hidde van Dam. Een nieuw persoonlijk record. Jongen. En dat, Het eerste dat, PR-joer, dacht ik. ja, Want dan zouden ze Eerste dan Frederik, persoonlijk dat record. is joh, net de eerste doelstelling. Maar ja, als het je hoe komt, dan is het dubbele winst. Feest van jezelf en feest van de ploeg. Jochentje meter 14 bij de junioren. Ja, dat is indrukwekkend. Maar goed, Rutger Haastra, Wisse Broekstra en natuurlijk Reinier Overbeek. De Hollander, die kennen dat ik. Dus ik ten in de wedstrijd los. Goed bijgeloof, maar dat was ook om een afstand neer te zetten en dat deed hij prima. Dus daar is niks nog altijd moeten we constateren dat in alle groepen, zowel de vrouwen, senioren, junioren, jongens als famkes, de Hollanders meestal opbouwd hebben. Soms maar lietse marges. Bij de junioren, jongens en famkes is alles nog binnen de meter. Maar vooral de senioren, en daar is Arne Galema, en die lid nou volle beter ja? Ja, Ze krijgt Santje 52. Nou, daar komt dus ik weer aardig bij. dit is verder. En zo bouwde Orne Er wordt werken aan een inhaalrace. Ja. Dus het enige probleem is, we lijnen natuurlijk met de rust, zo'n meter 61 achter. En wij krijgen, omdat die Hollanders zo degelijk springen, weinig ruimte om ergens wat goed te maken. Dat is eigenlijk ons probleem. Het is net dat we nou Samuel Jeppen. Sigrid Bokma, die hier nu nog te goede. 14,95. Sigrid Bokma, dus die nadert. Wat kan Rutger? Haastra, wat kan Rutger? Haastra, wat kan jongen, Rutger? Haastra? prachtig. En nou eruit. Oeh, Sjors! Die gaat ik naar de Ja, meter. ik dat gaat mooi. Die gaat echt naar de meter. En het weer nog net eerst een vlekkeloze Nee, sprong. dit weer, hij moest er nog werken. Ik heb hier de klimslag rinnen de laatste, hij tocht. Die zit lekker in de wedstrijd, hè? Maar- Rutger Haastra. De Santje 86, toen we er nog correct binnen de sector.
Nou gaat hij de andere kant op. Nou, hij zit toch ik wel een keer rug in. En dan ben we benieuwd wat er dan uitkomt. Demi Grootherde bij de vrouwen. Nee, die verbetert haar net. Maar wat noteert Rutger Haanstra dadelijk? Wilst Anne Galema, die hebben we echt nog te goede. Die noteerde 18 meter 30. En 18,99 noteert Rutger Haanstra. Nou ja, dan is dat een hele beste, ja? Ja, en dan had er de schade persoonlijk heel beperkt richting die heren vandaan. Die jongetje meter 4 sprong. 18,30, dat weer de afstand van Anne Galema. Dus echt die pakt nog wat winst voor hem. Ja, Dan wordt het wat oorzichtelijker, het verschil. Jacco de Groot stiet kleer. Jacco de Groot, moet ik zeggen. Ja, Blikse Katers, die is krijgt 1841. Zit nog ik al dat geweld op die grote batten. En die zullen... En die... En Jacco de Groot zal ik ongetwijfeld denken van ja, als Thomas van Midden al 20 meter 66 en 20 meter 78 hebt, dan ken ik dan het achterbeloor. Dan moet ik heel fier in die 20 meter hebben weer. Dit zal een prikkel hier. De Hollandse ploeg. Ja, twee kanon. Ja. En Jacco hier de Overbeek. Groot, Reinier Overbeek. Ik denk Jacco de Groot, gaat als eerste. De Hier is Jacco. absolute topper van Ja, Nederland. dat zit er goed uit, hè? Ja, pak het echt heel wat meters er weer bij. Stier strakjes 1841. Nou, dat komt zeker een meter bij, denk ik. En wat is het antwoord van Reinier Overbeek? Is ik een man die 20 meters uit de mouwen toveren kent? Dochter dat nou al. Get al met wat- beter, get wat al een beter, maar get te vlug hoor. Ja, Wofvolle verder als ze krijgt natuurlijk, zegt hij 62, maar Maar die had het achter ze van de tongen nog net zien. nee. Hij doet dat maar de ene week pas in de allerlaatste sprong, Ja. maar goed. Er weer nog één sprong in de hele wedstrijd. En hij pakt de enige gouden medaille van de Hollanders op de NWM. Ja. Dus zo'n man is het wel. Wat kent Tessa Kramer? Ja, Kom die maar trekt. tretje 94. Ja. Dus de drompel is sprongen, de afstand stiet. En nou dat lekker uitbouwen, Tessa, dat zou het mooiste wezen. Get om de eerste Goeie slag. jongen, lekker Die in de is start. beter. Die Ja. is beter. Met te snel. Maar het gaat toch te vlug hoor nog. Zal net verder komen dan tretje 94. Hij kan net niet die eerste kwinkslag goed maken. Nee. En komt hier inderdaad weer voorbij de 13 meter. Maar gelukkig, ze had nog 2 sprongen te goeren. En hij hier Overbeek 1798. 17 meter 98 kunnen we noteren van Reinier Overbeek. Ja, die pakt dan toch weer een dikke meter er weer bij. Ja, En dan staan de Hollanders weer boven het 10 meter verschil. 10,48 voorlopig. Jacco de Groot noteerde gewoon 9,56 hè. ja, precies. Heel simpel, heel makkelijk. Jongetjes, zal je Ogen schijnen als altijd niks is. moeiteloos. Nee, even op 2 vingers in de neus. Ziet ze bok maar, die moet hem nooit zien laten, hè? Want Blikse Katers begint maar een wiertsprong, kan de beste gebeuren. Het is uw kopman, dus die moet het nou doen. Dat zal gewoon heel moeilijk worden. Er zal Isbrand de tere oren zitten. Ja, en Wisse Broekstraat, die Ja, declareert. die declareert. Even zien waar het als eerste gaat. We zitten nog maar in de tweede ronde. Ik denk, ziet ze bok maar. Ja, die is eerst in de stok in ieder geval in het wetter staan. Ja. Kijk, dan ziet ze Bokma. Klassementsleider. Dus Friesland zou je best eens een sprongje weer richting de Hollanders door kennen. Wordt het aardig verdeeld tussen de Friese senioren. Springt Dus ik mij speels gemaakt de laatste tijd die 20 meters. En dit is Ja. volle beter. Dit gaat heel Oh, vier. Mr. Jen, ziet Ziet ze, ze Mr. Bokma! Jen. Dit Doet wordt hem. dit Ja, dit is hem. Nou, hij zit er Geweldig. zin in. Dit is de Bokma zoals we hem kennen de laatste week. Ja. PR van 20,76. 20 meter 76. Had er al En even aan dit hier. ja, dat komt er dichtbij in de buurt. En wat kan Wisse Broekstraat dan? Zal ik prikkelen weer? Oh, die stapt door de Oh, botten die stapt door heen. de baden. Volledig oer de kans heen stapt. Komt dus net uit met de oren. Nee, Oeh, en dit werkt ik net lekker terug. nee, dat gaat vaak in de kop gezet. Nou is Wisse wel een nuchtere knaapje. Hè, die misschien ik denk van net zeuren, straks gewoon weer vol gas. Dat er maar geen blessures eronder had. 20 54, ja.
Ziet ze Bokma, 20, 54, de Fieste Fries op dit stuit. Ja. En belangrijker, fjouwer een hele meter even erbij. Hij hier zegt je meter steen. Ja. Maar goed, het gaat bloed. En dan is het verschil ineens binnen de 6 meter. Ja, precies. 4,94 wil Tessa Nou. Broekstra zelfs wie het springt. Nog 12 volle rondes. En Elke Tessa ronde Kramer 2 haar meter. echt net verbeterd had, dan kan er dus nog wel wat Ja, gebeuren. Zo jongens ook de junioren. het wordt lastig. Hollandse junioren die pakken Nou, nou, tot nou. 1,93 meter. Ik denk toch dat de sleutel lijkt bij de seniorengroep. Ja. 1 meter en 4 centimeter. In de breedte. En de senioren 5,94 meter. En dat was steeds 9 à 10 meter. Dus dat streeft nu ook wat. Oh ja. Jan Teerde Nauta, die moet bij de senioren nog even zijn lekkere afstandel zetten. Ik die even te gauw met mijn tussenstand, want Oké. die 4,94 is de achterstand van de senioren. Ah, Het oké. totale verschil is nog 10 meter 36. Oké, ja, dat is... Maar de sleutel leidt dus wel degelijk vooral in die seniorengroep, Ja. die 6 meter. Dit seizoen. En natuurlijk regerend Nederlands kampioen. Vorig jaar in Burger wist hij Maar nog steeds in alle groepen de voorsprong van de Hollanders. titel te prolongeren. De treddensprong van Julia Ja, van hoi Eyck. jongens. En Gittino nog verder dan. Ja, zeker. Ja, Van Sien Alve naar Tredje 96 en nou roem over de 14 meter. ja. Stapt ook over de schanslijn. Ryan Baas had het het net. Nee, Nee, Rian Baas noteerde zijn eerste sprong 16,94 en daar is hij net voorbij. Nog gebeurde. Ik heb het idee dat de wedstrijduitslag er uiteindelijk niet van zal af. maar die Julia van Eyck bij de Famkes, bij de vrouwen moet ik zeggen, die springt er ook gewoon weer deze meters bij, hè. Die had tredje 96 steen en die pakt er gewoon weer wat bij. Ja, dat kan ook een met het ander te maken hebben. En hier zeggen we Harmen Timmer Arends. Oeh, dit ziet er echt goed Ja, uit. zit Dit er heel ziet goed er uit. heel zit er goed heel uit. goed uit. Oh, mooie sprong. Heel in richting dat baltje. Santje 58 hier er al, maar dit gaat echt een dik. Nou, over de 18 meter denk ik. En Julian van Eyck, die 1496, is dat, ja, dat geloof ik 1 centimeter verder dan Sigrid Alva. Dat is wel weer prikkelend natuurlijk. Ja, ik denk dat Femke Brouwer ook nog wel wat erbij kan gaan springen. Maar Harmen Timmer Arends, wat springt die? Die staat er nog niet op. 17 meter 77 en dat zijn opnieuw 19 centimeter. 14 meter 96 konden we noteren voor Julia van Eyck bij de vrouwen. hè. En daarmee is ze in één klap echt de eerste vrouw. 1 centimeter oerzicht het ook mee. Hè? Zo. De Krol, Ja, 1561. En die dochter dus hele goede zaken. Veel verder. Dus ja, wat in de breedte ik gewoon heel netjes let bij de vrouwen, hè. Maar keert niks gewoon. En Harmen Echt dikke Timmerarends. uitzitters van 15, 16 meter. Die zitten er om te komen, zo zou ik denken. Ja. Want de betteren, die komen nog. een hele mooie Harmen Timmerarens bij de junioren pakt echt weer een paar centimeters, verbetert hemzelf naar Santje 77. niet verder, maar beste superstaat is 19 meter 93. Bij de senioren Isbrand Kalema, een jochentje 22 ze kreeg. Dat is natuurlijk degelijk, dat is net slecht, maar iets meter erbij, Ken heel graag. even. En zo kennen. Natuurlijk even wennen. Denk ik nog niet vaak, misschien nog nooit op een Hollandse schans gesprongen. Maar kwam ze net op wat. En ik en de Riemer Dirk Krol kennen een soort goed maatje, want dat is een wollenlepper die Absoluut. de drompel heeft van 15 meter. Nou, die had een PR van 18 stel het hier is een dikke Santje. Het loopt natuurlijk 18 meter springt, dan gaat het hup met de meters. Eerst Femke Brouwer. Ken die oor die tol van een hele meter heen, hè, van Nies Krek? Ja, zeker. Dus die netjes. pakt echt weer meest. Ja, Dit is een roem oer de tredje. en Dus dat de gaat eigenlijk naar Fiesta Rap naar de andere kant, Ja. dus dat die polstak nog wat verder gaat, Maar zit had er nog ook een nog sprong. meer in. Ja, Isbrand Kalema. Ken die nog een keer pieken? Ken die nog een keer? Oeh, nee. nee. Die wiekt op het derde punt naar de verkeerde kant. En had nog één sprong te goed. Nou, Riemen door de Krol. Ja, dat zou toch lekker wezen als Tino ik meters pakt. Hoe ligt het net? Ah. Geeft echt een koers, maar pakt wel redelijk Ah, wat pak meters. meters, ja, ja. Gelukkig. Je mag ken ergens dat- beginnen. Ja, en die kan er niks aan treiden sprong nog wat risico's nemen. Toch denk ik dat
het zo langzaam maar van tijd wordt voor flinke klappers. Zoals Sietse Bokma willen we dit verschil nog overbruggen. Femke Brouwer, tredje 22. Heeft hij al mooie sprongen laten zien. Pakt dus weer wat centimetertjes. Ja. Maar ja, de Hollanders staan nog steeds 10,84 meter voor. We Ja. zitten al in de derde ronde. Ja. En er komt nog één kwart rondje achterom. Eigenlijk, iedere keer dat wij denken, we komen wel wat bij. We krijgen het Gotsi net rug lietser. Nee, En dan is dat verschil toch best wel groot. Voor de 10 meter op dit stuit. Bij die ofgene dat het nationale centrum We jouwen er net op. losmaken. Want dat kan Maar er stiet een degelijke chinstanders in de oorlog. Dat mag zijn worden. absoluut. Dat is natuurlijk absoluut een compliment voor de polstakverspringers en springsters uit het Hollandse kamp. Dat petje af, moet zij vanmiddag deze wedstrijd springen. ook wel een beetje wilt losmaken. Kan de druk nog opvierd worden? Voorlopig zoek ik op alle trijdenbatten Hollandse springers. Dus die kunnen zelf de druk op Friesland opvieren. Bij de Famkes Laura Maaien, tredje 69 gaat vierste tot nota. Zal dus ik wel graag richting de 14 meter willen nou. Zit dat erin? Nou, ik denk het... Nou, Stil net heel veel erbij komen en we beginnen. wat gebeurt Zo. er met Thomas? Oh, wat gebeurt hier? Thomas van krijg Midden. net. Oeh. Wat werd uiteindelijk een spectaculaire sprong en die bedacht het toch wel in Twitter. Maar 2066, Ja. 2028, dit hier 21 ja, meter werk. dat hè? is natuurlijk alles op niks. Ja, die En kan ik- nou wel wat weg, hè? Ik heb alles in die verder sprong, want het is wel een genot om nooit te zien. Maar aan de andere kant, ja, Echte smaakmaker vanmiddag, deze Thomas van Midden. Ik weet de naam van de man met de bril. Theo van Koten, Ah, ja. de veteraan van Precies. Holland. Maar wij sjoggen nou naar de middelste batten. Nee, Guus Hoogland. Maar ook al zou die natuurlijk, want ook al is het 21 meter, zoveel Guus winst. Hoogland bij de junioren. Noteerde al 1663. Zal nou richting Santje Meter wollen. Laura Maaien 1394 is goed. Guus Hoogland. Nou, Die nee. rug giet, nee, die Nee, niet hij breed. gaat uit koers. Zit wel heeg. Wils we ook nog vermelden kennen dat Laura Maaien haar toch weer verbeteren had, hè, daar bij de Famkes. Via tredje 18, tredje 69, nou naar tredje 94. Dus die doet haar huiswerk meer dan voor de Hollanders. Dat je meer dan 7 meter uit de koers gaat, gerekend vanuit het hart van de schans, waarvan je afspringt. Ja, 23, het totale verschil in het nadeel op dit stuit voor de Friesen. Ja, en dan ben je een beetje aan het zien, wie kent nog wat goed maatje? Wie kent nog een soort goed maatje? Ja, ze zullen het maatje in de hand moeten. Ja, Dat is nou duidelijk. het moet letterlijk een teamprestatie worden. Jan Theer de Nauta, die kan nog een soort pakken. 1658 heeft hij steen, als eerste afstand. Zit ik er zeker nog 3 meter bij. Dan is het op 6 meter verschil. Dat is nog wel 30% van de achterstand van je Hier is rekening Boukje de neemt. Boer. Nee, die redt het in Nee, deze die sprong gaat door de net. Hermes, deze Boukje de Boer. En die bloedt aan steen op een voor haar overigens keurige afstand van 3 meter zandje. Jan Teer de Nauta. Ik voel Jan Theer, dus zeker die tweede sprong, daar zie je het wel de nodige dreiging in. Ja. Dat je denkt, oh, dat komt vanmiddag nog wel goed. Dan laten we hopen dat dat gevoel, Had dat ik dat ook klopt en dat er het weer geregeld hoe een jongetje meter was dit seizoen. Had de 20 meter ik al ontdekken. Zit er wel in. 2 overwinningen, dus Daarachter hem de baan met green shirt met de bril. Dat is Theo van Koten, veteranen recordhouder van Nederland. Sprong dik oer, toen zijn 40ste hier nog oer de 20 meter. ja, die tweede Jan rap, Theer ja, en die nou, tweede nee. rap. En dan heeft hij min tijd om te klimmen en dan is dit wel een stuk verder dan 16,58 meter. Wol winst, Ja, maar met in die vierde sprong echt nog even een oordelmeter bij. Het klinkt zo makkelijk, Ja. doe het maar eens even. maar ik ben blij dat hij nog wel een vierde ronde had. Absoluut, want die stok kef verder. Of iets heger erin, ja, dat zijn nog van die keuzes die smaatje must. 9 meter 23. De winst op dit stuit voor de Hollanders.
Wils we al mooi eind opscoren in de derde en ene laatste ronde van deze twakamp. Minne Smit, ze krijgt centimeter 66 en toen zie je het er maar correct nog binnen de sector. Hij ging dus heel erg scheef. In zijn geval heel erg naar links. Stel als hij nou het juiste spoor weer te horen, dan ben ik ervan uitzoeken dat er een IPS springt. Over de 8 meter 64. Maar goed, dan moet alles eerst wel weer kloppen. Wordt hier ook gemeld dat Wisse Maar er zit nog meer in dan die Santje 66. Dat hebben we van het Tjoegen. Wisse Broekstra verder niet meer. Wilst wij nou de trieste mededeling krijgen dat Wisse Broekstra uitschakelen is? Toch blesseerdrekken. Wat kan Minne Smit? Wat kan Minne Smit? Ja, wat we net zien. Nou, wel rug, maar ja. Verder denk ik. Ja, ik denk een gebaar van Minne Tischen. Maar dat is wel een aderlating van Friesland. Want in potentie wie Wisse Broekstra de man die mij hier sprong 5 meter pakken kon. Ja, want die heeft nou de drompel dus. Ja, er komt een reserveliepper van je, Erik. Maar Jawel, maar goed, hij had Santje Viertje staan. ja. Nee, precies. Ja, dat is... dat kon er ook wel bij, zoals je ze kennen. Het was een prima sprong hoor. Maar dit wordt Och, dit ik weer mooi, hè. Fabienne Fabienne Overbeek, Overbeek. beste Sjen. Ho, Prachtige sprong. hier niet krijgt ik al 14 zo'n. Ik denk dat hij weer... ja, Minne Smit, oer de 8 meter nou. 8 meter 02 van Minne Smit. Netjes. Pakt toch weer een 40 centimeter. Want dat zou ik zeggen, op dit stuit is de juniorengroep de enige groep bij het Friesland. Of wees dit? Ja. Het is maar 10 centimeter. Nee, maar toch. Maar ja, Wisse Broekstra mij niet meer. Nee. Ken het meer, lekker het Echt zeggen. heel jammer. En Overbeek, Ja, die de is topman ik die nog houden we los. net aan. Dus Nee. Nee. Er komen donkere wolken, figuurlijk zijn. Boppen, deze twakamp, wat je supporter binnen van de Friese ploeg. Het ben een hele hoop vlagen op hongen. Het ben alle je pompenbladen. nou, het is Des vooral ook heel nog wel sneu eens, van Wissen natuurlijk dat hij geblesseerd aanhekje man. Ja, Wat krijgen we te zien van Erwin Timmerarens? Want dat is ik zo'n jongen die er 21 meter uitslinger ken, hè? ja. Aardige sprong, verbetert hem. Hier Santje 20 steen, gaat nou over de 18. Daar gaan ze weer. Ja, het wordt lastig. Ja, nee, het zal gewoon heel zwaar worden, Wim. Daar zijn we ons van bewust. Maar we pakken alles mee. Maar goed, En, gewoon trolley hebben en dan maar jij met de schipstrand. altijd een verschil Ik weet niet hoe lang dat lien is eventueel voor Erik. Dat we echt in alle categorieën verliezen. Dat is, denk ik, door Haste 7 nog nooit gebeurd. En Xavier is gelukkig ik dan net, maar het kan die kant wel opgaan. En ja, dan krijgen we toch een pak billenkoek, dat willen we net weten. Ze net dus heel goed, 14,95. Heerde van Dam. Ze weet, Weer een mooie sprong, hè? Want ik denk ik weer heel vier. Ja, de man is in vorm. prachtig. Ja, hier krijgt het PR op van Joontje Viertje, maar daar komt er weer in de buurt. Ja, absoluut. En heel makkelijk. nog voorbij die 1914. Weer een goede sprong. Een hele goede sprong van hem. En hier zien we Sigrid Bokma en die neemt risico's. Misschien moet dat ik wel. Het fitje 94 steen. Een prima 14,95. Maar we daar het dan helaas in het wetter. Daarmee gaat ze aan kop in, nee, bijna aan kop in deze wedstrijd. Want Julia van Eyck, druk met van alles en nog wat, organisatie en zo. En Demi Grootherde, die mooi dan verder. Geeft wat afleiding, die staat De polstok stiet op een ruttebatten voor Anne Galema. 18 meter, 37. Daar kent toch ik nog wel een PR-meter bij. En die hebben we nodig, Anne Galema. Dus hopelijk kan hij het goede voorbeeld, Jan. die mag er wezen. En zo doet hij ook wat er van hem verwacht wordt in het programma van de ploeg. Olde Kalema. Boutse Seneel. 7,52. Veel te snel, zo net ook nog te snel. 18,37. En nu Kennen Anne Galema in de buurt komen van die prachtige afstand 2028 en 2054 van Thomas van Midden en Sietse Bokma. Dat zou mooi wezen. dan zal er toch ook dikke topsprongen moeten komen. Nou, we zullen even naar Anne Galema. Wils verkrijgt te jaren kregen had dat Wisse Broekstra met een knibbel zien de polshouder omkwam is en een hele dikke knibbel dus naar bespringen kan. Wat kan Anne Galema? Maar dan gaat de stok correct net door het derde punt. En die gaat te water. Nee,
Het is heel moeizaam alweer. Ik heb ook niets te verliezen. Ik moet gewoon een dikke 19 neerzetten. Wie weet richting de 20 meter. Want ze kijken natuurlijk ook onderling. Het verschil onderling groeit weer naar boven het 10 meter. 10 meter 44 op dit stuit. Individuele meter. Dus de Broekstra. Rutger Haastra die heeft al zo'n mooie afstand staan van 18,99. Ja, daar moest natuurlijk voor hopen dat er nog eens een paar decimeter bij springt. Maar die gaat netjes een eentje meer het verschil maken. En maar zowat 9 meter, ja, kan je voor Rutger Haastra alleen maar zeggen, prima dien. Demi Groothedder dan je bij de Frali. Die zit ik weer goed in een stokje. En Musterchen, hoe vind je dat gaat? Oh jongens. Ja, het komt net goed. De conclusie kan je haast loeken. Het komt net goed dat je uit Friesland moet komen. We krijgen toch een beetje billenkoek, hoe je het ik wend of keren. De Hollanders zijn super, Joert. Ja, dan moeten we dat eerlijk bekennen. Het is zo. Ze stijgen boven haarzelf uit. Dat doen ze vaker ja, in die onderlinge Ja, wedstrijden. dat kennen ze goed. Pieken op de goede momenten. Rutger, Hij maakt weg, het risico's nam. Hij mocht dat doen. Met het corrigeerwerk niet. Wat dat nou bekeken maar wie het sprong. Er moet ook wat gewaagd worden. Want laten we net vergeten dat bij die vrouwje Fabienne Overbeek nieuws krijgt ook al 14,54 genoteerde. Ja, Dikke winst pakte. En dan zien we dus dat bij die damesgroep het verschil ook al groeit naar meer dan 2 meter. En dan komt nou die sprong van Demi Groothedder nog eens een keer omheen. Hè? ja. Dus die krijgen toch behoorlijk op een falie. Dat is 15 meter 14. Zeg ik dat goed? 15 meter 14 voor Ja. Demi Groothedder. 4 uit de eerste vrouw. Precies. En de tweede plak is ik in handen van hun. Die 14,96. Nou, wat kan Jacco de Groot? Want ja, dat is ik zo'n man. Die kan nou natuurlijk in feite de genadeklap uitdelen. Ja, absoluut. En die kan ik wel wat risico's nemen, want die shit als ploeg zijnde, nou ja, zal hij denken, dit gaat wel goed komen. Jongetje 56 is voor Jacco natuurlijk absoluut net een goede sprong. Het is gewoon een hele eenvoudige demonstratiesprong. Dus die gaat nou waarschijnlijk eens verwennen, maar hopelijk een 4e sprong. Komt lekker in de Nee, stad, net in Dussen. maar hij neemt iets te volle risico's. Zelfs Jacco krijgt de pols net meer op derde Nee. punt. Nou, dan slag het er net in. Nou ja, Tessa Kramer bij de Frali. Trek je voor jou 90 als eerste afstand. PR van 16,69. Ja, het is nou richting dat PR gaat, dan doen we in ieder geval bij de Frali weer goede zaken. Ja, Tessa die kennen wel wat goed, meisje. Daar kan zeker nog wat bij. Thomas van Midden. Ja, en Siets is daar weer de volgende. Die heeft natuurlijk al alles gedaan wat hij moest doen in 2054. Dus hij kan alleen maar de stad op scherm zetten. En Tessa proberen Kramer. dat nog verder uit te bouwen. Ja, studeert hier in het midden van Loon Amersfoort. Dus je kent net alle wedstrijden We gaan door de weeks erbij wijzen. Maar draait een heel goed seizoen. Had die Friese leiderstrui stevig om mijn schouders. Kreeg de HPR op naar 16,69. Als we nog willen winnen. En is natuurlijk kandidaat voor de titels. Reinier Overbeek. Giet die orde op zaken stellen. Nou. Goeie ja, correctie, dat doet hij, goeie dat doet hij. correctie. En ja, Hoewel, die meldt hem dat echt in die enigszins. top. Komt echt richting die 9 meter. En dat is al lang net perfect. Nee, Ja, ik hoop Maar ja. dat Pakt werd dikke winst. voor vandaag hebben we daar niks aan, want ze zijn gewoon van toepassing. En de Wat kent Tessa Kramer? Die schreef het is Tessa. Tessa Kramer, ja, en sprong Dit is Ah, beter, dit dit is is mooi, dit is aardig mooi. beter. Maar uit de richting. beter dan Ja. de eerste en de tweede sprong. En denk dan ben je even die dat- hecht in de stok weer kwijt. precies. Ik even zien wat kalmer hoor. Ze komt wat heger in de stok. Maar ja, dan gaat het helemaal naar rechts. En dan levert dat dus net die meters op die we graag willen. En die we zo knoeterhut nodig hè. Elke ploeg het reserves. Wil ze hier Overbeek, Dat die toch al een beetje afvalt, maar die 28. Ja. Daar heeft hij toch nog redelijk de koers dan. Absoluut. Dan blijft ze inderdaad. Nou, laten we dan maar zeggen. Dus Keer bloedt een beetje behind, want 18 meter 30 voor Ranier Overbeek. Dat is maar 30 centimeter winst. Ja. 12 meter. Alleen ja, hij mij nog een keer en hij Ja, kan nee, ik ben niet er wel de lang laatste. En ik had eigenlijk ik van Jacco de Groot. Maar goed. Dus dat klopt.
Maar het verschil Ziet ze wordt Bokma. ook gemaakt bij de dames hoor. De Hollandse dames. 20 voor de 50. Een heel mooi persoonlijk succes natuurlijk. Zien PR 2076. En het baltje luidt op 2078. Daar komt hij aan bij. Dus risico's. En ja, dan is de kans op een weersprong. Maar de stand Ik wil aanwezig en dat gebeurt nou helaas. gaat dus te water. Op dit moment ik. Wel een lekkere sprong, Ja. een lekkere afstand van hem, 2054. En zijn PR heeft hij volgens mij in Linschoten gesprongen, ooit. Dus ik denk dat Sietse een van de Friesen is die zegt, ja die schans in Holland zijn toch echt beter. Evert Zielstra, Evert Zijlstra, dat is dus de man die het nou Wisse Broekstra vervangen moet. En dat is, ja, Soes is een schier onmogelijke taak. Nou, hij moet in ieder geval bezieken om verder te springen naar die centimeter 4, want dat is de afstand die op dit moment Wisse Broekstra stingen. Het is zijn eerste sprong. Klapper van een verrassing zijn als die verder zou komen dan die En je weet het natuurlijk nooit. van Wissebroek. Wat dat betreft kan er Nee, dat klopt. vrij uit Aan springen. de andere kant ook een eer om in de twee kanten te springen. Zo is het voor Friesland. Hij probeert het, ja. Hij was erbij. Zo is het. Je komt er natuurlijk ik vrij koud dan in één keer Ja, ja. Zo is het. de stok in hem samen te zeggen. Je hebt op een gegeven moment van, hé, dan moet je toch springen, nog 2 sprongen. Nou, dan is dat toch leuk. Je bent natuurlijk net voor niks maar in de server, je weet dat zoiets gebeuren kan. Maar Maar 4 blessures komen net heel volle voor, dus je ging ervan uit dat dat net nodig wijzen zal. En als je dan ik nou krijgt Wisse Broekstra vervangen moet, ja, dan is dat wel lastig. Maar goed, We gaan dan even uitrekenen wat hij moet zijn. Ja, precies. Ja. Om de druk even erop te zetten. Ja. Hij komt nu tot 13:84. en dan krijgen we denk ik nog in ieder geval een ronde. En dan moeten we maar even afwachten. En in die laatste ronde moeten we nog goed meidje 12 meter en 1 centimeter. Ja, Ja, nou spannend Wim. 12 meter en 1 Ja, het is- centimeter. eerlijk moeten we ze staan nog aan het wijzen. Het gaat is te groot. Je kan ze zes nooit. Dat we al in een PR springen, tuurlijk. Dan gaat het gebeuren, maar Dat zal vrij lastig worden. nee, en dat is jammer. Een beetje jammer voor de wedstrijd. Je hoopt hier op een iets spannendere twakamp. Want uiteindelijk van begin tot einde, Frederik, hebben we achter de feiten oren, hè? Van al echt seconden in. Ja, absoluut. En dat is wel teleurstellend. Omdat bij de vierde manifestatie eigenlijk de Friesen de Hollanders even shelleten. Hoe het moest. Rian Baas. Tja. Kan die toch nog wat challeten? Nou, het komt er deze keer net echt uit. Nee, die spanning zijn krachten van de enkaping. Maar Maar hij hier natuurlijk 16-4 miljoen staan. Dus Ja, ik dat- zou me niks verbazen die toch nog weer wat centimeter precies, gesprokkeld. dat ben ik me niet eens. En Julia van Eyck. Sprong al geweldig, hè? Maar 14 jongen en dat er gewoon nog wederom een topsprongje aan. Die draait hier een uitstekende wedstrijd. Ja, Best zijn. Weer een keurige 14 meter sprong voor haar. En ik weet, ik heb er iets van meegekregen hoe druk ze geweest is rondom de organisatie van deze wedstrijd en zo. En nou, ja. Misschien is het wel een geboren regelneef die daarvan opleest. Maar Armen Timmer Arends hier weer in beeld. keurig in deze wedstrijd. Centimeter 77. Voor hem een mooie afstand. PR van Jochentje 02. En een opbouw in de serie, hè? En ik denk, Frederik, dat is nog iets krijgt bij die Hollanders van jongens. We hebben die twak aan voelen. Er komt iets van een soort van, hoe zou je dat, euforie in de ploeg. Lekker vrij uit. Dat kan dan ik nog wel eens leiden tot hele vierde sprongen in die vierde ronde. Hè? Omdat het al zo lekker giet. Vlak hem net uit. Tja, dat bedoel ik een beetje. Oeh, Dat giet al wat briek, maar zit wel heerlijk in de stokje. prima wedstrijd, hè? 16-29, Santje 58, Santje Zonder. Dan hij jou als junior een uitstekende wedstrijd. aan. Fantastisch, ja. Wilst Freek Broekstra even in beeld komt om even uit te lezen wat er nou krijgt door de haan is. Maar zijn zoon Wisse Broekstra, dat gang wordt mis. Hij stapte over de batten en toen. Ja, klopt. Hij stapte over de batten en hij hier op een gegeven moment, ja, ze nemen die de maker de pols gehad. Ja, die kon langs zijn pols stak net weer omlopen en dan voel hij maar zijn schema en skuurde de pedel en op zijn knebel. Dus ja, hij is nou zijn knebel ontkomen. Hij zei ja, ik kan beter net erop springen. Zo. Nou ja, dus dat weer de reden dat hij nou ophouden. Maar hij zei ik wel haast, want het seizoen wel goed via de weg springen kan. En dat ik nou haast helemaal mijn seizoen verknoeien, dat wil ik net. Nee, bijzonder spietig, hè? Want hij weer natuurlijk heerlijk in vorm hier de laatste wedstrijd als won overal over de 20 meter en dan komt dit ertussen terug. Ja, nee, dus ja, hij had het even hoe lang maar klaar maar Wim. Hè, want daar ben ik geen wedstrijd nog lezen, maar dan die zei ik, dat ik het beter gewoon stoppen. En ja, eigenlijk is het jammer, maar goed,
Ja, we moeten verder zien. Het FK komt eraan en de NK komt eraan. Hier is geen titel, maar wel ja, het als teamprestatie. Maar ja, het staat op dit moment te staan is. Ik denk net dat wij als Friesen nou, de Hollanders nou nog voorbij springen zelf helaas. Maar er wordt wel mooi sprong, mag ik eerlijk zeggen. Ik vind het wel leuk. Ik denk... Nou, maar beter skip mijn wissen. Nee, het klinkt heel logisch om nou de wedstrijd te staken als Wissebroeks er zijn en om te denken ik spaar die min een keer denken dat is egoïstisch. Nee, dat is in dit geval vooral verstandig denk ik, Frederik, want het seizoen is nog 4 weken. Je moet 3 of 4 weken zelfs zeker. Je moet 3 weken het FK, daar wordt hij natuurlijk vlammen. Je moet door 4 weken het NK in Burgum, daar worden natuurlijk vlammen. Ja, dan moet je nou geen blessure oprennen. Geen zware blessure tenminste. Femke Brouwer. Netjes, ja. Netjes, Femke Brouwer. Dat mag wel even zo Die worden. bouwt haar wedstrijd toch leuk op, hè? Ja. Over 82, over 51, 22. Die docht hier echt wel wat goeds voor Ja. de Friese ploeg. Haar eerste twakamp en die werd in ieder geval het speeltje werkt. Pak je centimeter, hè, Femke Brouwer. Keurig. Dus Riemen door de krol. Uit Heeg, dus zo net al die mooie zin. Nou, Riemen door de krol. 1 keer exploderen, maar dat wordt er net. nee, Het zit er vandaag niet in. het is ik duidelijk bij de Friese Lieppers en Lieppers. Ze lieken het de meesten. Ik nog de eerste Lieppers in de 4e ronde. Ja, ze het op jong. Het liekt er wel op. Hè. Het is mission impossible. Dus iedereen die denkt dan, die stak maar volledig op scherp. Godzegen de greep. Ja, dan heb je net weer echt met kopje erbij. En dan moeten wij erkennen dat we inmaken binnen toch de Hollandse polstakverspringers. En dat is gewoon een feit. Dat in het oors. Maar ja, hoe groot wordt het verschil? Ja, dat is de vraag. Op dit stuit staat er 12,41 meter. Dat zou de pinnen misschien een beetje verzachtje, als dat Gotje in ieder geval wat litser wordt nog. Ja, en in ieder geval net de grootste nederlaag hier wordt. Maar dat bloedt dus besparen, denk ik. Dat is die 18,69 meter, dus 2018 in Linschoten. daar ook wel voorbij te komen. Maar ja, Prestatie van Laura dat betekent dan dus wel dat we van de laatste 9 edities de 6 verlengen gaan. Dus ja, wij zijn natuurlijk chauvinistisch, dat 4 hebben. Dat je toch echt bij Friesland. Ik je toch zo staan gewoon ik wel echt bij Serieus? Noord-Holland. Dat wie Thomas van Midden, de man van de wedstrijd natuurlijk, want 2078 is natuurlijk nog altijd de eerste afstand. Ja, handenvol bijgedragen aan het mooie resultaat wat het Hollandse team hier gaat neerzetten. Want ik geniet daar toch echt wel van. Ik kom er zo nog op terug, Johannes. Maar ik ga eerst eens even zitten voor de sprongen van Laura Maaien en Guus Hoogland. Laura Maaien, ik een dame in vorm. Ken die er dan nog een keer? Nee, die kende er net nog een keer wat ontdekje, maar presteerde je keurig. Kwam uiteindelijk tot 94. En hier dus wel degelijk haar aandeel in deze winst voor de Hollanders. Ja, En dan Guus Hoogland, toch ook wel een man in vorm. Guus Hoogland staat ook alweer klaar. Woensdag hier 1663 is misschien ook wel tekenend. Dat is de leegste score op dit start bij de junioren. Ja. Maar toch dikke winst nog. precies. Maar ja, die had ik een PR van 1870, dus die zou hier ik zou nog maar weer een dreuntje uitdelen kennen. ging te water, maar hij stapt hier heel wat beter van het wedstrijdterrein af dan de vorige keer. Want toen sprong hij hier in een nationale competitiewedstrijd en volgens mij brak hij toen een... ja, en ik ben heel blij dat hij gewoon lekker gezond gebleven is. Ja, en dat hij ziet dat hij er ook lekker gesprongen kan worden. Nee, zo is het. Concentratie bij Guus Hoogland. Guus Hoogland. Kan die nog een beetje zout in de wonden strooien? Nee, wat leger in. Niet terecht, hij heeft misschien ook wat risico genomen. Zo... Nee, de wedstrijd voor Hoogland zit erop. Ik zie bijdrage bleef bij 1663 in de juniorengroep. Ja, het enige wat je nou eigenlijk dan biedt, je op hoop kennen, is nog een paar absolute topsprongen. En dat die dan Voor onder de 10 meter. van een van de Hollandse vrienden komt, of Lauwe natuurlijk, van een van de Friesen.
Dat zei dan zo, maar je hoopt je nog echt even als liefhebber dat je trakteert wordt op iets heel moois. Hè. Waarom zou dat net kennen? Bij de senioren dus 20 meter 78 is beste afstand. Boukje de Boer. Kan er echt niks bij stringen en Jan Terenhouten misschien nog wel. Ja, Kan die die kan nog er wel wat bij. pakken? Met weer wat te rap. Ja, Hij noteerde niet correct zandje en een hele meter. En nou, ja, daar zal net zo hele volle bij komen, denk ik. nee. Ik net echt de wedstrijd van Jan Terenhouten. Er zit wel wat dreigingen, maar elke keer of te rap of kreeg net. Laura Maaien kwam over die buiten de sector. Terecht. Als je fjouwke springen mooi, kan je heel rustig een wedstrijd opbouwen. Dus Ja. dat moet je van tevoren een beetje natuurlijk voor jezelf bepalen. Van, het is oors als oors. In de normale wedstrijd moet je strijken springen. En dan binnen nog finales, west wakker niet mooi. En je moet je eerst vol shellitten in die treien sprongen. Dan ga je fjouwen sprongen. Dus het kan al, je krijgt even wat rustiger oppakt worden, zoals je ze kennen. Ja, dat lijkt er eigenlijk op dat de wind er wat uitgang is. Dus dat het wat stabieler waarom aan is om te springen. Ja, daar ben ik benieuwd. Wie lijkt het wat... zeker hier waar wij zitten, hè? Hier bij de vierdepaccommodatie is het inderdaad beter worden. Boukje Boer komt nog tot 11,99 meter. Erwin Timmerarens. 1922 noteerde er in zijn tweede sprong. Is echt een jongen die de Samma nog een meter bij plakken kan, hè? Ja, absoluut. Dat zou best eens kunnen, ja. Misschien Erwin toch ook wel. Je ziet trouwens dat Theo van Koten de polstok zet. Dat doet hij vaak ook bij Erwin, niet alleen maar... Dat is juist in Friesland dus absoluut net, hè? Nou, zij staan al 6 op 8. Dat de coach de polstok zet, dat de lieper al achter op een batter stuurt, alle vertrouwen in die coach heeft en gewoon vertrekt. Ja. Ik heb dat in Friesland nog nooit Nee. een lieper of left het was, jongen. Rian Baas let het gewoon van. Nee hoor, dat is het. Gaat tot rennen. En dan heb je Ja, dus in wel dit een geval- vertrouwen in deze Theo van Koten die de stok zet. Erwin Timmerarens in dit geval. Krijg je eerst Minnes Smit bij de junioren, want die noteerde krijgt die 8 meter. Kind er nog wat bij? Nee. Er toch weer een verdienstelijke sprong van. Had al de 18.02 had hij staan. Daar komt verder niet iets bij. Maar springt zeker een goede wedstrijd. Minnes Smit dus geen verbetering ten opzichte van die 18 meter en 12 centimeter van Nies krijgt. Maar wel een netjes wedstrijd draait voor Friesland. Dat je werk niet in. Ja. En je zult zitten kennen, dat kan net iedereen zeggen, maar dat is een beetje flauw. Ongetwijfeld dat iedereen naar eer en geweten hebt. Fabian Overbeek en die dit keer gewoon. Nee. Scherris even zijn, Frederik, maar Scherris even zijn, Wat oei, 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 gebeurt er? die giet dan Briek. En die moet dan hem inhouden om de sprong automatisch zien. Erwin Timmerarens. Dat hij het rechte spoor niet kon houden. En hij genoot ook even van het moment. Daar Wat een krijgen mooie zet we hij er. nog in actie 2 Friesen en 1 Hollander. Arne Galema zit zijn Bokma namens Friesland en Jacco de Groot namens de Hollanders. Ja, daar is geen 10 meter bij te helden. Maar misschien nog wel een beetje winst. Ja, voor weer Overbeek 14-22. In constante reeks. Maar had al 14-54. Jan Terenhouten pakt nog 21 centimeter namens Friesland. Santje Jensantig. Maar zal daar net tevreden mee wezen. 15 meter 44. Is wel een Je zit dus een beetje te praktiseren, Frederik. Hè? Dan denk ik van ja, een twakamp. Kerst hem nog boeiender, maakt je nog interessanter. Ik zou wat ik bestuurslid weer toch eens op praktiseren om ik gewoon mijn twakamp iedereen trein springen te laten in plaats van fjouwer keer. Ik vind het toch, wij vermoeidjes wel, wij zijn echte liefhebbers, maar voor de neutrale toeschouwer dan weet je met ik een bepaalde lengte. Hè? Ik vind hem vrij lang het worden. Zeker op het moment hè, dat het redelijk, en dat ken natuurlijk ik bij een trederronde, dat is dan blijkt van dit heli ben net meer in. Dus dat is nou net zozeer het punt, maar het wordt het wel vrij lang. Ja, maar goed. Zoals 2 Lien, dat de wedstrijd in de laatste 2 sprongen beslist wordt, dan zit je op het puntje van de stoel. Alleen dat hij natuurlijk net altijd. Deze man neemt afscheid met een fantastische wedstrijd. Hedde van Dam.
persoonlijk record van Joontje Viertjen is daarmee op dit stuit de beste junior. En die had een groot aandeel in de victorie. Nou, Sigrid Bokma. Sigrid Bokma. Nee. Nee, natuurlijk Viertje 94 is net heel slecht. Nee, dat is op zich wel Dat aardig. 2 keer kop koender is net echt heel lekkere. Philip Mitchie, die ze hadden. Ze wint dat ze beter kent. Ja. Daar heel vandaan, dan nog tot 17 meter. Anne Galema. Wat het Orne als beste afstand? Dat is 1830. meter 37. Ja, daar ken ik 2 metertjes bij. En dat zou mooi wezen. Hij zou het goed broeken kennen. Nou, En dit ziet er een goed lekkere- uit. Maar hij gaat naar links. Nee. Spietig. Ja, Ja, is op zich nog naar die absolute topvorm. Kwakkelt nog een beetje mij wat blessuretjes die het wat verhinderen. Maar het is nog net het seizoen van Anne Galema, nota. nee, kan natuurlijk nog komen. Ja. De wedstrijden komen nog. Dus hij heeft nog even tijd, maar ja, je moet nog wel haast dat het gebeurt, hè. Aan de andere kant zit er natuurlijk nog steeds keurig in het klassement, hè. Ik bedoel, als die gewoon treden. Ja. Achter In de naar en buurt. ziet Alleen ze. hij had in het verleden natuurlijk met Glons Ja. klassementswinnaar geweest. En Nederlands kampioen en Fries kampioen. Ja, Maar dat is toch wel met een periode in. Nou, deze man die ken ik waarom ze op een slag een beetje voor hemzelf in elk geval. Rutger Haanstra. ja, Maar die 1899 had hij een prima prestatiedeel zet. En misschien kent hij zelfs nog wel een beetje bij. ja. Op naar die jongetje meter 14 op dit stuit de vierste afstand van Hidde van Dam. Rutger Haanstra. Maar hij moet rap en hij let hem erin. Hij viel het Balletje al. krijgen voor de volgende wedstrijd. 1999 is ook een prima wedstrijd. Hier dus voor Rutger. Ja, Rutger springt meestal goed in Holland hoor. Kun je toch ook zien dat een stukje van zijn roots hier in Holland liggen. In het dorpje Volbroek. Ja, dat zal ook zijn. Wel doorheen gekomen zijn. Ja, Het valt me op dat hij hier vaak goed springt. Demi Groot. Demi Groothedde, de vrouw die de vierste aanstand deel zette bij de vrouwen. 15-14. Had dus al een meer dan voldoende bijdrage leveren, maar kan het misschien nog verder. Och, een misgreep. Misslag. Nou ja, Maar hij gaat wel terug. op het rooi ja. Maar hij gaat nou breek. Nee. Maar ik kan toch, denk ik, meer dan tevreden achterom zien. Hè? Want die Hollandse vrouwen, die gaan goed partijen. Want dat weer toch een categorie waar de Friesen haar zelf toch wel goede kansen tot dicht in voor meest. Jacco de Groot in zijn laatste sprong. Jacco de Groot, de acrobaat. Nee. Kan net verrassen. Ja, het hoeft je natuurlijk ook net, want de winst is natuurlijk al lang en breed ben. Maar persoonlijk is dit net lekker om een wedstrijd uit te sluiten. 2 weken verliezen, maar de Nederlandse wielermanifestatie hebben ik net echt jongen, hè. Moet een podium. Goed podium, Vierde dus- zelfs. Dus, Ja, ja. Dus echt die komt natuurlijk op een leeftijd dat je zegt van nou het gaat eerder van je orde dat het er nog bij komt. Nee, Die zit, hij wordt te biljetten, ze staan ja, al. juist. Hij weer eenzaam niveau. Precies. Achter Bart en toen Nijbart helemaal. Maar Ze staan er gewoon. Ik ben zulke liefhebbers van het speeltje dat ze direct net maar stappen. En daar ben ik ook griezelig blij mee, want als ze het even op een heupen krijgen. En hij heeft natuurlijk dit hier nog steeds de beste seizoenprestatie met Ja. 21 meter 50. ja. Maar die had er al op 1 juli sprong. Ja, direct Dus in het begin al. Ja. weer echt, dat is weer de openingswedstrijd. Ook het goed. Helemaal in het begin. Ja, Evert en Sietse zullen Ja, dus hij kan ik samen bij Nederlands kampioen worden. Daar Precies. net van, maar de achtervallers komen dichterbij. Nou, Renier Overbeek, let Ja, even ja. zien waarom had hij de Nee, Nederlandse net. recordhouder is Precies, ja. succes, maar hij gaat uit koers. En dan blijft het voor hem bij 38. Maar ook daar geldt dat zelfs de juniorengroep winst pakt van de Hollanders. Het is maar 22 centimeter, maar het is wel winst. Alle orengroepen. De jongens verliezen met 66 centimeter verschil. De famkes met 79 verschil.
De vrouwen staan op dit stuit nog 2,82 meter achter. Maar daar mag ze dat Tessa Kramer nog aan beurt komt. En de mannen staan gewoon 2,23 meter achter. En dan is het net zo moeilijk om aan te tonen waar het gevoelige plakje leidt in de Friese selectie. En de junioren dan, Frederik? Dat heb ik De even junioren die stieren slechts 22 centimeter achter. Ja. Dus die had in de breedte heel knap in. Ja, dat is ze maar Wisse Broekstra. Nou ja, dan heeft ze maar kend dat de enige groep waar we dit wonen hier. Precies. Maar goed, Maar in alle categorieën klopt, dat is historisch. dat echt. is zeer opmerkelijk, ja. En dus we hebben net trots op binnen. Dus dat is een historisch dieptepunt. Sinds jongetje 66, we hadden 55 hier op wachtje moeten. Nou, Tessa Kramer. Die 15 meter 14, zit dat er nog in om daar heen te gaan? Nee. Voor een misslag. Te legerien. En die tredje 94, dat vreeg Zo. me aan. En zit ze bok, maar gaat zelfs de wetter Die op mist de volledig de achtergrond. stok, ligt het wel. Ik een volslijne misgreep. Wat is er toch onderhand met Ja, sommige dit- toppers? Ik ben de meest in de leiderstrui en die hebben ze net voor niks aan. En dat betekent dat het laatste woord van deze twakamp is aan de vervanger van Wisse Broekstra. Evert Dan hebben we het Zielstra. door Evert Zielstra. Een persoonlijk record had er van 15 meter 18. Nou, die springt die ook in 20 meter. Als ik naar goed trekken heb, dan is er nog 24 meter nog wat deppen moet. Nou ja, ze is nooit. Hij stiert er dan maar even. Hij krijgt het applaus van het publiek. Ja, dat is... Hij springt twak in de roeg, dus hij had de boodschap begrepen. Maar we moeten constateren dat de overwinning met vlag en wimpel voor de Hollanders is. Ja, Een enorme winst in alle groepen levert. nee, je bent eigenlijk toch wel benieuwd straks naar de reacties Ja. van de Lieppers. En ik van de coaches, want ja, ik vond me nou in het begin dat ik net zo geweldig coached was. Zo het weer sprongen. Ze willen ze dan juist even de basis lezen moeten. En dan zullen we de Hollanders nou massaal te wetter gaan. Die vieren de verdik verdiende titel, mag ik zeggen. Ja, En nou mij het wel weer. Ja. Halve meter 55 is het verschil in het voordeel van de Hollanders. Zij winnen alle categorieën. En pakken dus in 9 tijd de 6e overwinning in de twakamp. ja. proberen uit te reiken. Het wordt tijd voor een praatsessie, Bing Bang. Nou, ik zeg, het mag een nat tenue zijn. Maar mag ik jullie vragen om over 5 minuten in tenue in het zelfbed te gaan staan, Hollandse ploeg. En dan een beetje aan de andere kant bij... Ja, dit is lekker genieten voor de Polstokbond Holland. Want dit is een overwinning die telt jaar in eigen huis met roemercijfers. Niks op af te dingen. In alle categorieën weer er winst. Nog een keer voor de volledigheid. De Famkes van Friesland verleden met 79 centimeter verschil. De jongens met 66 centimeter verschil. De junioren met maar 22 centimeter verschil. De vrouwen toch nog 2,65 meter te min. Maar vooral de senioren, 16 senioren, 8 Friezen dus. Die 8 Friezen komen 1,23 meter te kwart. En dat verklaart het voor een grutpad. Het gaat van 11,55 meter in het voordeel van Holland. Takamier, nou dat is dan misschien een schrale troost. Dan zal de twakamp weer plak vinden in Friesland. Daar zijn de Hollanders vaak toch wat minder. Precies. Misschien kunnen we toch een beetje spreken van thuisvoordeel dan. Ja, dat zeker. Maar dat er wat goede mensen is, dat Ja. is duidelijk. Deze tik komt wel aan. En zeker omdat we in alle categorieën verliezen. Ik bedoel... Ja. Nou ja, het is wat het is, Frederik. Ik bedoel, we kennen er heel somber over wezen. Maar we hebben wel even een tikkie hand. Ik ging dit net verwachten, net op deze manier. Want we hebben echt billen kon krijgen. En dat is weer net de bedoeling. Wat er wel gebeurt. Nou, dan kunnen we constateren dat de tweede moeting met de Hollanders naar de NFM, dat weer de eerste, dat weer de winst van Friesland. Deze twakamp is met glans van Holland dat er nog één moeting komt. En dat is 18 september in Burgum. Dan hebben we het Nederlands kampioenschap. En dan is het te hopen voor de Friesen dat het dan een licht beetje bijdraaid wordt. Ze zijn er even tijd om te oefenen. En we hebben natuurlijk met NMM, Sean. In de individuele wedstrijd is het toch een complete orde wedstrijd. Ja. Dus ik heb hele goede hoop dat we er dan weer staan.
Naar het Bruinsma zal er dan wel bij wezen, maar het Van der Wal zal dan net thuis bloeien. Dus ja, we hopen dat we het dan weer herstellen, want dit is wel een tikkie. Ja, en daarmee komen we dan extra stadig gewoon een beetje aan het eind van onze livestream over deze twakamp hier in Vlist 2021. Wij sluiten af vanuit Vlist. Hendrik Murk-Haanstra, tegentank van die analyse. Mijn naam is Freek Wijma. Ik zou zeggen heel graag om het oren weekend. Dan binnen wij met de livestream in Burgum bij het Koningsleppen. Start om 11 uur. Graag ondaan en tot een andere keer. Johannes is dat steeds de